Ze zegt maar als je gaat vergeet me niet. Ik moet lachen en zeg zeker niet. Ik ben weg van jou. Ze nemen mij nooit weg van jou. Het is al laat en ik hoor je praat weer in jezelf. Vroeger had je mij voor deze dingen wakker gebeld. Nu lig ik hier bij jou. En zeg wat is er nou? Het is 2 uur 's nachts en ik zie je valt langzaam in slaap. Als jij een ander was, was het denk ik al lang klaar. Maar dat je mij versterkt, dat is waarom het werkt. Hou me vast en laat me maar zorgen maken. Morgen ben ik vast weer mezelf. Ze zegt maar als je gaat vergeet me niet. Ik moet lachen en zeg zeker niet. Ik ben weg van jou. Ze nemen mij nooit weg van jou. Hij zegt maar Als je het opfokt dan geeft het niet. Als ik domme dingen zeg, ik meen het niet. Ik ben weg van jou. Ik zie geen tegenop die weg van jou. Het is eigenlijk wel gek dat je onzeker kan zijn. Maar ik beloof je dat ik luister. Je moet weten dat we blijven echt wel staan. Voel jij toch ook wel aan? ik heb nog nooit iemand ontmoet met zo'n geduld als jij. Zelfs met het water aan je lippen heb je zeeën van tijd. En dat je mij versterkt, dat is waarom het werkt. Hou me vast en laat me maar zorgen maken. Morgen ben ik vast weer mezelf. Ze zegt maar als je gaat vergeet me niet. Ik moet lachen en zeg zeker niet. Ik ben weg van jou. Ze nemen mij nooit weg van jou. Hij zegt maar Als je het opfokt dan geeft het niet. Als ik domme dingen zeg, Ze zegt maar meen als het je niet. gaat- Ik ben weg van jou. Ik zie geen benen op die weg van jou. Ik ben weg van jou. Ze nemen mij nooit weg van jou. Ik ben weg van jou. Zie geen benen op die weg van jou. When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes, and something without warning, love, bears heavy on my mind. Then I look at you, and the world's alright with me. Just one look at you, and I know it's gonna be a lovely day. Ja, we zijn live. Goedemiddag. Allemaal samen toes. Oh, fijne muziek. Ja, fijn, lekker We zijn vandaag in... Bun. Ik heb de ganse week geoefend. De ganse week geoefend, man. Fantastisch. Een bun zijn we vandaag. Weer Ja, een dan hebben we andere... weer gezellig nieuwtjes op de tafel staan. We hebben een flesje Beertbie. Heerlijk. Die hangen slingers op. Happy birthday. Best Op toejarig. Audrey. Je kunt dadelijk in beeld natuurlijk, hè. Of we zijn het verjaardagsfeest van Audrey gewoon. Gezellig Ja. met Bas, onze grillmeester. En Remco Nevenmich. Bas, het
Het heeft allemaal voor interessant spullen liggen, Bas. Het wordt helemaal groter, de Ja, setup van dich. Het is zo'n, dat gaat ribjes. Dit is maar een kleinigheidje van degene wat ik gisteren gehaald heb bij de slachter. Maar ja, de box is een goed afgenomen deze week. Misschien gaat het te goed. We hebben dinsdag al van de begin dag moeten zeggen, ja, nu stop er met. Want anders zei ik... Ik ben gisteren 3 uur onderweg geweest. Best, ja, dat denk ik, En ja. dan van een hoofd op Petje naar de deur gestaan. Ja, Petje is... Patrick, hij is het loesterstation. Hang die geen bel in de tuin, want dat werkt niet. Om die een bel in de tuin, anders wil het niks meer. Dus het is een flink rondje geweest wat je hebt moeten maken met rondbrengen, heb ik in ieder geval begrepen. Ja, ja. Hoeveel kilo hij ze? Ik ga 31 kilo spareribs, 4 kilo gehakt, dat is 5 wel kilo paprika. En de rest nog gaat Wel daar gewoon. Ja. Ik word even in loer. Nee, ja, leuk. Ja, spareribs is wel een leuk gerechtje. Het kost geen tijd. Ik heb ook echt al genoeg telefoontjes en appjes voor Ja, gehad. we inderdaad vragen. Even door de bekende weg. Normaal kies je wel een appje inderdaad met een vraag. Maar vanmorgen om 6 uur is die eerst al gaan begrepen. 6 uur lag ik net in bed. Gisteren hebben we nog een ralletje gehad. Dus, En hal is even voor de mensen die het niet weten. ja, we doen met 6 vrienden over normaal één keer in de maand. De laatste donderdag van de maand over gaat koken. Maar ja, nu door corona hebben we 2 maanden niet gehad. En we waren nu maar met z'n veren, dus ja, dat mag. Op afstand natuurlijk. En hebben we een spicy food en beeravond. Normaal hebben we gaat wien en gaat andere gerechten. Maar het wordt heel geslaagd. Het Ja. is eigenlijk echt een culinair weekend. Een goud culinair weekend. Ja, dat sowieso. Heb je ieder weekend wel. Maar Ik wil net zeggen, ik kan maar niet iedere week feesten. Dus. Ja, dat wil ik goed zeggen. Dat mag niet. Daarom is het echt niks zo'n log stuk op. Ja. dat broek ik niet. Nee, Ja, ja, dus... dus überhaupt een magnetron. ik heb een magnetron. Ja, een magnetron een oven. Ja, 2 ovens en 1 is van een combi. Ja, dus, Zo. maar die heb ik voor soms. Maar meestal nu, ik heb nu 2 barbecues. Hè, dus dat veel beter. Dat Het gaat, alles dubbel. Dat hoor je gewoon echt. Ja. dat voor huis met hem, dat is gewoon nog hagelen nu. Nee, voor de sauzen hè. Ja, ja. Voor de ja, saus, ja. ja, voor de filmpjes. Klopt. Nee, ja, dus ja, we hebben deze keer gaat spareribs en op verzoek van Hug een gevulde paprika. Dus We hebben toch soms goede ideeën. Hè? Ja, Ondanks zeker. dat we niet op die plaats staan, dan Ja, we moeten ook wel een beetje gezond blijven denken. Ja, nu weet je niet of dat Nee, barbecue al gezond gewoon is. gezond, maar- lekker flesje beer, neutjes, pakjes sigaretten steeds gewoon lang stoppen, mocht er nu gaan vragen. We hebben wel een gezellige ouderwetse asbak vandaag in de West. Bum West zit voor vandaag. best. Maar dat is ook voor de Lutoesa. Als je gerecht hebt wat je denkt van, ja, dat zou ik wel eens willen maken. Laat het gewoon, sowieso weet het. Via de app. Telefoon ligt door de week lekker uit in de garage, maar nu is er... Het nummer moet ik weer even gaan opschrijven, want dat weet ik nog helemaal niet op de kop. Ja, ik gooi het dadelijk even gewoon in beeld. Top. Wie heeft met een 8 gelijk? 06, 8? Dan heb je een 0. Dan zou ze op een gegeven moment snap. zeggen, dan moest het toch wel eens in een keer weten. Nou, hoppakee, daar kun je er een beeld gooien. Er zitten een paar neugens in. Er zitten een paar neugens in, maak er maar het van, ja, precies. App maar even. Hé, maar in ieder geval de warrige Lu die gaat straks zijn vandaag, heb je begrepen? Ja, dus kijk, een goed ribje moet toch minimaal 6 uur op de barbecue liggen. Hè? Ik heb zelfs nog Lu via de app gehad, die wilden ze koken. Ja, Koken? ik voel me niet slecht vanmorgen, maar toen voelde ik me wel. Dus dat hoor ik, ja, Wat zei je ribje dan, de culinaire koken. Dat is vloeken in de kerk. Ja. Ja, is ribje toch niet koken, dat geeft niet. Dus tip gegeven, een paar uur in de magnetron in de oven, dat willen we ook wel. Dus als het goed is, hebben ze dat gedaan. Dus ik ga er ook vanuit dat nu iedereen wat met de ribjes al minimaal 3 uur op de barbecue heeft gelag. Dan hebben ze dat niet, dan hebben ze een probleem, hè. Dan gaan ze niet smaken wie ze zo moeten smaken. Dan moesten ze het... Ik heb een idee wie dat niet had gedaan. Doe dat voor dat allemaal lukt, of niet? Ik heb echt geen idee wat ze doen. Nee, maar ik heb ook genoeg appjes gekregen van jullie die wel al om uur of 12 uur 1 uur de barbecue aanrijden. Dus ja, wat we nu eigenlijk gaan doen. Want dat moeten ze wel heel snel op de barbecue gaan leggen. Want ze moeten nu 2 uur nog even in aluminiumfolie. Met gaat een paar klontjes boter en gaat appelsap. Weet je, we gaan het zo doen. We gaan eerst nog even snel een nu/beer ophouden. Ja. Want we moeten natuurlijk wel goed doorspelen. Dan zet Remco nog even een heerlijk muziekje aan in de tussentijd. Dan ga je beeld alvast even om de kindje een beetje kijken naar de voorbereidingstafel van Bas.
Ja, die staat ook wel goed in beeld. En dan gaan we even naar muziek luisteren. Het wedje in ieder geval, lekker vast de zilverfolie open. Lekker het ribje erin verdig. En dan gaan we na dit plaatje aan de slag met de rupjes. Tot zo. It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. It's not unusual to go out at any time. But when I see you out and about, it's such a crime. If you should ever wanna be loved by anyone, it's not unusual, it happens every day. No matter what you say, you'll find it happens all the time. Love will never do what you wanna do. Why can't this crazy love be more? It's not unusual to be mad with anyone. It's not unusual to be sad with anyone. But if I ever find that you've changed at any time, it's not unusual to find that I'm in love with you. Oh, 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 Ja, het plaatje wel afgelopen. Een beetje opletten. Het is hier best gezellig dus. Ja, dat is gezellig. Ik heb feestelijks even aangetrokken voor de verjaardag van Overia. Zei het goed, moet ik zeggen. Ja, van die kleurtjes. Ik bedoel, we hebben nu het Hawaii shirt hebben we gehad vorige week. Ook heel veel get met kleuren. Ik heb hetzelfde t-shirt aan. Ja. Je hebt dat van dicht Dat aangetrokken. ging een beetje naar zalm. Ja. Je hebt dat van dicht aangetrokken, dus vandaar. Maar wie is het, Remco, even tussendoor hè? Ja. Wie is het met dat pakketje gegangen van vorige week? Welk pakketje? Ja, wat was er een melding van Grace van dat ze Ja, hem, zeg maar goed. Ik kreeg dus een melding dat een pakketje zou binnenkomen en de sms 94 keer bekeken, dat ken ik niet. En ik kom zondagmorgen thuis, of ik hoor zondagmorgen thuis, en op een gegeven moment appt pap me. Ja, daar staat hier een pakket. Ik zeg, ja, dat ken ik niet. Ah, dat is een pakket van 1,5 kilo. Ik zeg, wie? Dus ik dacht, zo'n zware 3 waren het niet, dacht ik. Er wordt dus een ander pakket geleverd, waarvan ik dus dacht dat dat pakket was. Maar ik wist niet dat dat pakket geleverd zou worden. Dus mijn pakket, hoe ik op het wachten was, dat kwam dus woensdag. Dus ik heb dat pakket wel. Maar het lag niet aan hoeveel drank wat verbiedt vorige Als je zeggen, het klinkt voor mij nu zo'n moeilijk verhaal, maar ik weet dat het nu niet aan de drank leek. Toen wel. Hij dat zomaar wel gekend, ja. Ik weet niet of Raoul keek, want daar heb ik eigenlijk vergeten te vragen of hij niet nog even naar buiten kon schrijven gaat limoncello. En je weet dat er vrij is, dus ik denk ook wel dat er keek. Want daar moesten we wel werken. Beun is 12,5 minuten hier voor just gepost. Dus. Zo in de draaiboek van de veelbereiding met een verband vertrektijd en zo. En als ze nog geen klein flesjes meer hebben, dan kan ze gewoon dat tank brengen, dat is ook geen probleem. Dat is inderdaad geen probleem. We gaan even naar Bas kijken naar de voorbereidingstafel en laten het woord aan Bas. Dan kennen we in ieder geval toes snel door. Mocht ze nu pas inschakelen, we gaan ervan uit dat de rupjes er nu 3 uur hebben opgelegen. Is dat niet zo? Bel Bas even, dan lekker ik wel uit. Bel Bas even. Wie ze dat kunt Frank Jubbels had ik al geappt, denk ik. Ik kijk even, squad op 4. Dan, nou, collega's zullen beginnen appen. Het is kwart op 4, als ze nu nog moest beginnen. Ja, dan is ze hem kwart op 10 vanavond de ripjes. Nou, dat is goed voor de Marokkanen onderhoos. Laten we het dan anders zeggen. Mocht ze dus vanavond pas een kwart op 10 aan de rupjes beginnen, schik nu even een appje naar Bas met het adres. Dan komt we voor de afterparty even naar Ust toe. Ja, even een rupje met ik mee.
Bas, aan dik het woord. Goed, ja, het ribje heeft er dan 3 uur opgelegen. Wat voor genomen, een paar klontjes boter. Smeer even erop. Hout ze hem een beetje toe. Dubbel dik aluminiumfolie. Hè. Want je kent het ook dadelijk goed garen. Je gaat appelsap. Waarom gaat appelsap? Dan laten de ribjes dadelijk worden ze malser. En dan vallen ze dicht dadelijk van de knoop. Hout ze hem toe. En dan ligt ze hem ja, het is niet voor niks een uurtje grillen. Maar we doen nu 2 uurtjes grillen dan op de barbecue. En dan komen we over 2 uurtjes weer terug. Want dan gaan we fermenteren met de barbecue saus. We komen dadelijk weer terug. Dan gaan we de gevulde paprika maken. Over even de vulling maken. En als we dan klaar zijn, dan moet dat ook ongeveer een half uur op de barbecue. Dus, dus eigenlijk vandaag is eerst de gevulde paprika eten. Met gehakt, chorizo, knoflook, feta, zongedroogde tomaatjes, kappertjes, peper en zout, tijm, rozemarijn. Dus, Zie die mond ook? ja, ik zie nog alweer stralen. Dus ja, ik ben blij zaterdagmiddag altijd. Dus dit gaat veel bereiding altijd in de aanloop in de week. Maar ik ben blij voor ze dat Ook wel een gaat beetje je staan. Ja. Dat kun je ook inderdaad alles laten eigenlijk. Ja. Niet gewoon af en toe Veel het laten. plannen Ja. niks. Ja, het wordt ook te strak, want daar gaan we dadelijk naar kijken. Een filmpje is nog veel bereiden om te gaan draaien. En ik denk, ja, dat kun je wel. Dus ik ga je just alle kisten eigenlijk toe en ik ga je alle kabels opgerold. En toen kwam een appje van Remco, hier is het filmpje na. Ik denk, ja, mijn man doet het fijn. Ik maak de kist weer open en dan... Heel tegen een beetje van de straat aan. Met alle liefde. Als we het nu toch weer hebben, wat dadelijk de computer even draaien, want we hebben nog bijzondere filmpjes vandaag. Ja. Ja, Bas, het is in de tussentijd gezondheid, Bas. Dank je. Zo zullen we doen op de barbecue. Hoe nu toe is. Ja. Dus de vuurinstoken, 130 graden als ik het goed begrepen heb. Ja, Bas. zeker. Dus. Het is het beste ervoor. Als het toe is, geen temperatuurmeter hebt op de barbecue, dan... Gewoon even de hand erop stellen. houden. Inderdaad, de 130 graden is als je de vinger 2,6 seconden aan de rooster kunt houden. En als het dan niet rood wordt. Ja, precies. Is het langer, dan moest je nog even bijstoken. Ja. Als het in de vinger langer erop kunt houden. Spiritus erop of zo is prima. Nee, geen spiritus, dat moet ik alweer. Spiritus. is hetzelfde als van de ribjes koken. Het is toch leuk om Bas af en toe een beetje te tenten De lokken. stad nu waarom ze was tussen ons in zit. Ja. Dat is echt vloeken in de keer. Ik ga hem dadelijk wel even vragen voor een type factor 40 voor. Ja, jezus. Want ik zit langzaam niet Je hebt die jaren afgeschaald en begint nog een beetje te brennen. Ja, zie je. Film je nu een beetje cool man, hè? Ook zo'n kapel op de kop, dat is immer rood. Vuurrood dat ding. De kappel op de kop. Ja. Ja goed, die rupjes die gaan even erop. Voor wie lang gaan we met de paprika beginnen, Bas, schatsen? Ja, de kentse paprika, daar moet voor even het gehakt een beetje aanbreiden. Dat kan ze op de barbecue doen, of de kan ze ook gewoon even binnen een panke doen. Dus ik laat het daar even zien, ja, de ingrediënten eigenlijk gewoon alles bijeen. We gaan ze met het gehakt, en daarna is de knoflook en de chorizo erbij, en dan eigenlijk de rest van de ingrediënten. Dus ik laat het eigenlijk wel zien, maar de kan zich zeggen van ja, ik doe het of op de barbecue, of ik doe het er nog even binnen. Maar op zich, Maar nu hebben we in ieder geval genoeg voor te bereiden. Ik bedoel, over een minuut of 10 over de beginnen. een minuut of 10, dus dan hebben we even. Dan heb ik even iets leuks voor je toes in de tussentijd van los dat voor een muziekje aanzetten. Voor hebben van mijn broer, mijn broertje zeg ik altijd. Hij loopt ook wel op de 40 aan, maar ik liet gewoon broertje zeggen. Het is ook een broertje Ja, vergeleken. dat is in verhouding met mij. Ik wil het zeggen. Maar een piering. We hebben het gezellige live muziek van Ja. Mr. Morris nu voor zich. Zelf als gitarist. En dan gewoon ik dat nu even erin zetten. En dan hoor ik even genieten van Morris live op die gitaar. Met een looppedaal en zo goed allemaal. Maar dan moet je maar een keer bij hem op Facebook kijken als je wilt weten hoe dat werkt. Het is in ieder geval 100% live gespeeld. Daar gaan we. Ze mogen erop.
she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But our days will both be beautiful and stay forever young. This I know, yeah, and this I know, yeah. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We don't know we can't go without it. She told me you'll never be alone. Oh, oh, let's go. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We don't know we can't go without it. She told me we'll never be alone. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. Oh, oh. Let's fight a little more, fight a little less, fight a little more. Bring a man over another height and be satisfied. Let's go! Oh, baby, I'm tired of walking. Let's go and let's start walking. Come on, come on. Come on, come on. Hey, Jim! Come on, clap it! Get excited and Dangerous! A little less conversation, a little more action. Yeah. All this aggravation, satisfaction. A little less fight, a little more fight, a little less fight, a little more. Push your method over your heart and let me satisfy me. Walking, out of coach and let's start walking. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Say, hey, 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 try to leave it, yeah. Let's go see to a little more action, babe. All this activation and satisfaction is good. Let's fight a little more fun. Bring a man over another heart and let me satisfy me. Satisfy me, baby. Satisfy me, baby.
can't believe you. Yeah, our hands are working wrinkled and our hair will be real quick. Don't think you can forgive you. See, the children they're starving and their houses were destroyed. Don't think you can forgive you. Oh. Our hands will slowly die and I'm not wasting all more time. Don't think you can believe you. Yeah, when seas will cover land and then man will be no more. Don't think you can believe you. Yeah, one day will just be silence and one night will be over. Don't think you can forgive you. Yeah, you never said a word, you never sent me no letter. Don't think you can forgive you. No. Seas will cover land and then we'll never be more. Don't think you can forgive you. Yeah, you never said a word, you never sent me no letter. Don't think you can forgive you. Mille grazie. Ik zie nog net dat het oer voorbij is. Zo gewoon, doet gewoon met, ik speel gewoon Toch een dus truitje. ik gewoon dadelijk op de knop over ergens. Gewoon Pats. En dan ben ik met muziek en al gewoon, dan vind je prima. alright. Tenminste, ik denk dat dat wel leuk is. Ik hoop dat Gerrit Toes leuk gevonden hebt, Veer vond het hier in ieder geval wel heel gezellig. Morgen weer, Remco. Ja, vanmorgen weer. Gezellig. Kijken, we hebben natuurlijk het vertraging op de livestream dat we daar zijn. Dus Mr. Morris, applaus. Ja, thank you. Live hè? Live, 3 maanden. Nee, 3 maanden zit achter de hij. shutting, ja. Ja, fantastisch. De tussentijd... Jeroen Lenzen, ik goed eindelijk ook al, dus dat... Jeroen Lenzen aan het kijken? Ja. Ik heb vorige week niet gereageerd wie het met zijn brik is. Nee, Jeroen, wie is het met in de brek, jongen? Lekker nog in de diepvries, of? Laat het even weten in de comments. In de comments. Oh, ik kreeg een appje van Boe. Hoe zit je eigenlijk? Nou, Boe, dat hebben we net verteld. Speciaal voor dich, als ze de auto weg oprest, moest ze, denk ik... Nee, voor Bo is het, dan gaat ze naar de stage. Ja, Boe mag niet meer hier, denk ik. Hij is een stage, steeds de eerste halte stapt ze uit dan weer. Dat is Bum. Ja, Bum. En dan... Terug ze daar even de weg. Ja. Komt ze dan, heb ze mij dan weer. Gewoon, die had ze de beste, dat ze tegenkomt en zei ze, familie Arbeel. Oh nee, dat moest ze, dat weten ze allemaal niet. Ja. Daar links weer de straat, rijd door. Oh, zo gaat het. Ik weet het niet. Ik weet dat ik in ieder geval de auto veel genoeg in lomp heb staan. De wagen van Spitzekertje, daar past dat dadelijk niet meer tussen. Dus dan moet ik nog even aan, voor alweer een verrassing. Godverdomme. Bas, hebben we nog instructies of heb ze een luie dag vandaag? Ja, luie dag. Gewoon om 8 uur vanmorgen ripjes aan het maken. Ja, maar dat komt die wordt het keer maar op buiten dadelijk. Tot je om 6 uur al telefoon kreeg ze met ja, klopt. Hoor, wakker. Nee, ja, de paprikaatjes kunnen we zo gewoon maken. Dus ik weet niet of iedereen alles al bijeengeschrafeld heeft. Ik vind het een goed idee. Ik zie hier van alles... Ons charme is een beetje wazig. Oh, voor zo'n wazig. Ik dacht al toen het dan meeglag. Frank wil het gaan doen in Zoom als ze wil staan. Bovenop zit ze knupje, want voor zo'n oude foto... Nee, op dat rooien, dan moet ze niet op duwen. Gewoon even heen en weer zo. Uit en in. En nog weer. Ah, kijk. Ja, veel beter.
Frank, weer een nieuw teamlid. Ja, dus, Als team zal ik zo graag dat we dadelijk nog eens met morgen komen. Dat we dan toch een tour in K3 publiek kunnen maken. Dat weer wel een tour in K3. Kennen die ook niet reden, hè? Met ons team. Maar dan zit van ook immer met het probleem dat onze sterspeler toch immer erachteraan komt. Want ja, hij heeft natuurlijk veel bereiding tot de laatste minuut. Met die gigantische minuut wat er al. Wie zat er met die kleedkamer hier? Heb ze die bekeken met de M&M's en zo? Ja, wel goed. Kratje beer. Ja, misschien 2 kratjes verwacht, maar voor de rest, ik moet zeggen, het was goed. Ik denk niet voor het over nooit bieten zetten te lezen, want dat doe ik nog vanzelf om het. Dat denk ik wat zeker is. Komen in de tussentijd zijn ook het appjes binnengekomen van jullie die toch lichtelijk paniek raken. En paniek hebben. Wat voor de barbecue al aanzetten. Nou, volgens mij is vanaf de eerste editie duidelijk dat de barbecue voordat het voor beginnen aan moet staan. Minimaal. Ja. Dus ik weet niet wie misgeet bij die lui, maar... Ik vraag me ook af. Wil ze hem nog eens even openmaken, de barbecue? We kunnen met kijken wie het hier gaat. Ja, het is gewoon het folie wat erop ligt. Het folie, ja. Ja. Meer kennen we gaan wel langzaam al Ik ga het op de barbecue maken. Kan ze het ook toe, zeg maar, dadelijk in een panke maken. En het is de paprika. De gevulde paprika, ja. Dus we beginnen eigenlijk met het gehak. 500 gram. Dus geloof ik op het recept. Dus dat moest je even een beetje aanbraaien. Of op de barbecue of dadelijk in de panke. In de tussentijd kan ze de knoflook snijden. De chorizo. Ik heb hem al genoeg nodig, dus ik heb hem eigenlijk al laten snijden. We zijn lekker luigen deze keer. Maar, hoort je dat al bijna? Het schaken zal het lekker aan het zessen. Heel langzaam gaat zessen, ja. Ja. Dus we gaan even de knoflook snijden. De chorizo. De feta kan je snijden. En de zongerookte tomaatjes. En in de tussentijd ga ik dadelijk, als we dat gedaan hebben, gewoon voor ook de paprika's. Ik zal een vuur doen. Je sniet eigenlijk gewoon boven de kop ervan af. En dan holt ze hem goed. En dan gaan we daar strak met het mengsel wil vullen. Plaatje hoort je al op de achtergrond. Nee Frank, dat bedoelde hij niet met een hals in de goed. Dat is wel lachen. Nee, maar kijk gewoon even met. We gaan even alles snijden. En daarna, als het gehakt een beetje aangebraaid is, dan is de knoflook en de chorizo erbij. En de camera zal denk ik op de barbecue gericht staan. Ja. Dan kent je gewoon even met. Het sissen is een heerlijk. Je wordt er ook ganz rustig van. Als het sis, dan hoef ik niks te doen. Dus dan is het goed. Ja. Als van die bas in. Als van die bas in. En anders dan langzaam aan de brand blussen moeten. Ja. Ik heb er moeten weer bij die komen. Ja. Ik heb er weer een pakket komen liggen. Ja, nee, maar dat is ook de afspraak. Eén keer per jaar een nieuw pakket. Want ja, dat moet ook een hout hebben weer voor de kachel. Misschien is dat wel een leuke optie om dat een keer goed te doen, om een stukje te komen zingen. Wim? En dan laten we hem dat gewoon van u toedoen, want dat haalt onze microfoon en zo. Met dat volume wat hij heeft. Wie er niet voor nodig. Maar wie is dat eigenlijk met een moer, Erwin? Dan bij de editie, hij is een klein... Een klein ongeluksje. De stukken waren net midden geweest. De stukken door. Zouden we het er niet meer over hebben? Oké. Dus de dukjes zitten er nog onder, maar dat heeft er ook mee te maken tot toch nog het een en ander geschilderd te doen. Dan pakken ze dan met. Want anders dat maak ik ken mezelf, dan maak ik het nu weer. Raoul niks, hij kent gewoon de muren, dat is een gans carnavalswagen gedaan. Nou, ik denk dat Raoul niks... zelf gaat de plebuur uit. Zelf meer dan de halve volheid. Maar hij heeft er al gereageerd op de limoncello, of niet? Nee, ik zal hem in zijn appje gaan sturen. Hij heeft een al van zijn machine is al bezig. Nee, dinsdagmiddag. Hoe is dan die... Heb ze een volledige adres met postcode en even voor iedereen even. Dat we dinsdagmiddag even met z'n allen. Ja. Dat is misschien een leuk idee. Dus pak toes alvast even een stukje papier. Pak alvast even een pen erbij. Hey Roel, dat komt een adres hè. Telefoonnummer ook erbij. Dan maken we dan een 1,5 meter huiswarming. Bas, er komen weer het vruchtjes binnen. Ja. Oh. Wie waren moet de barbecue nu zijn? Gewoon nog maar die 130 graden. Bedoelen ze dan voor de voor het gehakt? ribjes? Voor het gehakt nu.
Ja, als ze de liks die ribjes indirect, dus dan is er inderdaad 130 graden. Ja, als je hebt dat bak gewoon boven het vuur staan. Ja, dat weet ik, durf ik niet te zeggen. Ik kan in ieder geval niet te lang mijn hang erboven houden. Oké. Dus dat is meestal wel waar. Dus de ribjes liggen indirect op het vuur en de gehakt direct. De bak zet ze natuurlijk direct op en anders duurt het wel heel lang voordat ze begint. Dus, Nee, top. Dan hoop ik dat jullie het weten. Buff, wat gaan we nog behandelen vandaag? Ik even een technisch dingetje tussendoor. Ja. Wat we gaan behandelen. Nou, ik zou zeggen een hotline voor alle problemen die ze hebben met barbecuen. Ook met relaties kunnen we ook best wel een helpen. Ja, dat kennen we wel. en anders wel voor welke hulplijnen. Ja, Vanessa of zo. Er zijn genoeg lui en bijk die daar genoeg ervaring mee hebben. Ja, ik noem me geen namen. We hebben aardige viewers vandaag. Ja. Het is ook lekker weer, dus nu ook wel dingen barbecue. Ja, dus, want we hebben het nu 4:15 tussen. Ik heb eigenlijk nog geen ene editie zo weinig gedaan tot 4:15 als nu. Ja, dus toch bedankt aan meneer Bro voor het live stukje. We gaan daar misschien nog even een interviewtje tussendoor doen. Ja. Gooi je muziekje erin, heb je de hand? Ja, zeker. Een lekker fluitje, ja dat is eigenlijk gewoon een beetje een rare vraag, maar ken. Oh, dan maar gewoon naar Remco. Ahora que te fuiste lejos es cuando más me haces falta. Ando buscando consejos pa' que vuelvas a mí. Waar is de liefde gebleven? Het heeft ons niet meegezeten. Ik zou het willen vergeten, ook al kan dat niet. Dime qué hacer, que el tiempo se nos va. Ya no lo pienses más, vivamos el momento. Por esta vez, deja el pasado atrás. Vamos a aprovechar como la última vez. Het maakt mij niet uit dat zij zien dat we wat van plan zijn. Oh, laat de nacht maar lang zijn, want ik wacht niet meer. Como tú no hay nadie más, yo no quiero otra lady. No dejemos pa'l lady lo que podemos hacer una y otra vez. Ik heb niks anders nodig, je bent genoeg. Zelfs je boze woorden die klinken zoet. Het leven zonder jou doet me helemaal nada. Te digo que no, de vacaciones en Punta Cana no. En París un fin de semana no. Si no estás conmigo no quiero nada, want ik wacht niet meer. Ik wacht niet meer. Yo lo tengo claro desde el primer día. Te quiero en mi foto y en mi biografía. Yo me puse loco, baby, te perdí. Pero la lección te juro que aprendí. Ik sta voor je klaar 24/7. Alles wat ik heb zal ik aan je geven. Si quieres la luna voy en cohete. Si quieres venir te compro billete. Het maakt mij niet uit dat zij zien dat we wat van plan zijn. Oh, laat de nacht maar lang zijn, want ik wacht niet meer. Como tú no hay nadie más, yo no quiero otra lady. No dejemos pa'l lady lo que podemos hacer. Te digo que no, de vacaciones en Punta Cana no. En París un fin de semana no. Si no estás conmigo no quiero nada, want ik wacht niet meer. Ik wacht niet meer. Nu zijn we hier met z'n tweeën. Het heeft ons niet meegezeten, toch altijd samen gebleven. Nou, weer een plekje afgelopen. We zijn, ik weet niet wat dit is vandaag. Oh man, heerlijk, dat Franse. Wie wie? Wie wie, volgende week het voor kiwi. Wie? Volgende week kiwi, ja? Nee, ik heb wel inderdaad het kiwi-dieet heb ik eens gevonden. Ja, ik ook. Ik komkommer. Ja. Maar kent het kiwi-dieet? Ja.
Nee, Heel veel gevolgen gaan. Kiwi. Ja. Maar hoe is het spelen? Nou, de kiwi dieet is dat alles mag eten behalve kiwi. Ah, oké. Tu m'as promis le soleil en hiver, un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai reçu une carte postale. Tu m'as promis le ciel, la terre et une vie d'amour. Tu m'as promis ton cœur, ton sourire, mais j'ai eu des grimaces. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu m'as promis le cheval ailé que j'ai jamais vu. Tu m'as promis le fil d'Orient, mais tu l'as coupé. Tu m'as promis les noms des Mozart, pas des plats cassés. Tu m'as promis d'être ta reine, j'ai eu pour cette emballée. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu es fou. Tu es fou. Je ne sais pas ce qui se passe, mais je sais pourquoi on m'appelle Mademoiselle Pas de Chance. Tu m'as promis, tu m'as promis, tu m'as promis, tu es fou. Tu es fou. Tu m'as promis. Tu es foutu. Tu m'as promis. Tu es foutu. Ja, lekker pleitje aan koop. Heerlijk man. Fantastisch pleitje nu. Op Sinclair. Ja, die kennen ze bijvoorbeeld. Lekker met de zon zo aan. Wat een stuk vlees. Op van de zon zit dat is. Bas is gewoon aan het vertellen met iedereen. Het kent gewoon hè. Maar heb je inmiddels al de knoflook en de chorizo toegevoegd? We hebben alles. We hebben alles. Helemaal. Weer hebben we dit ja. Zo is langzaam. Dadelijk de feta erbij, de kappertjes en de zongerookte tomaatjes. Even afkeulen en dan kan ze de paprika's met vullen. En die moeten dan ongeveer ook een half uur op de barbecue. Dus daar kan dadelijk met gewoon beginnen. Dus jij nu in de tussentijd met het ganse gezin en vriend, familie aan de tafel zit. Pak tegen een lekker flesje bier erbij. Doe weer ook. Dat heb je ook gedaan namelijk, ja. Ja, wel al meerdere. Jazeker. Maar dan moet je gewoon over wachten. Lust ook gewoon de barbecue op de achtergrond. Heerlijk man. Of is dat zo'n rouge in de kabel? Nee, dat is barbecue. Dat is goed, als het volgende keer ben een rijden, dan denk ik, oh dat is geen rouge. Dat is de maar barbecue. barbecue aanstaan. Ja. Dat is goed, ik dat weet. Ja, ik heb regelen. Als ze weer eens mogen zijn, dan zijn ze met Ik voel een nieuw barbecue. concept. Ja, Met barbecue. Dus gewoon deze setting, daar kies je gewoon. That's it. Hebben ze niks met te willen. Broerloft, mag maar niet doen. Catering hoeft niet meer geregeld te worden. Nou ja, dat is alles in één pakket.
Nou ja, Audrey heeft nu staan. Je staat voor u even snel in beeld. Maar Audrey, kijk even, ik heb het scherm natuurlijk niet voor niks omgedraaid. Want ik heb een kleine verrassing voor je. Let op, mocht de dingen nog even uit aankomen. Met op allemaal knopjes duwen die. Speciaal voor dich ben ik gans van Elsen naar Berg gereisd vandaag. Allemaal last minute. Allemaal last minute. Ik weet dat het scherm nu even duister is. Maar dat is niet erg. We gewoon de vier onze mond houden. Ik vind dit leuk. Hey Urke Grillers, je zit bij Napoleon en je ziet dat we druk en klussen zijn om op 1 juni weer vol open te kunnen gaan om samen met u gas te geven. Je zit nu vandaag bij de ouders van Audrey in de tuin om de verjaardag van Audrey te vieren. Audrey, proficiat met 10 verjaardag en maak er een leuke avond van. We gaan op 1 juni weer open en op 6 juni gaan we samen met een Urke grillen live op het terras. Geer tot dan. Een kleine boodschap van Dave voor Audrey. Applaus! Hey! Nu kent hij de dag niet meer stuk, ja. Nu kent hij de dag niet meer stuk. Toch zo'n beroemd persoonlijk bij, ja. Ja. Dave, bij deze was een beeldje wijs. Hij is in ieder geval... Alle kiekers weg. Ik zeg inderdaad, je gaat teruglopen. Dave. In ieder geval 6 juni zitten we bij Dave, bij Napoleon op het terras. Lekker man. En dan kunt u het ook wel goed. Bij deze zijn er ook al 2 plaatsen voor u gereserveerd. Dus je krijgt weer te eten. Weer sperrips. Nee. Het zijn geen sperrips. Maar Frank zei net van hij ging zelf gaat grillen. Oké, dan bij deze best niet meer goed genoeg. Ja, het kent allemaal. Nee, dat kent ze vanaf nu reserveren. Ja. Vanaf nu kent ze reserveren, dus? Nou, of in reacties of op de telefoon. Nee, voor wie Napoleon? Ja. Dat is niet bij ons. Oh, dat moet via Dave. Maar gewoon bij Dave. Ja, nee, want dan hebben we veel daar. Je kunt gewoon nu nog door Napoleon bellen. Zoek Napoleon op Facebook of op Google. Ja. Bel hem plat vandaag. Het zijn uurtjes in, hè. Laat hem gewoon reserveren en dan kijk voor aan de hand van de lu wat komen. Wie maakt er zin? Maakt er wel eens wel een briesje. Of voor die wij aan de overkant nog moet hier. Ja, dat is een andere locatie. Ja, dus dat, ik heb mijn man in de tuin ook nog gaan nu zitten. Ken allemaal. En we half huntjes. Ik heb nog gaat nu in de tuin nu. En die burgemeester op het balkon. Ja. We kennen het toch ook. We hebben daar nog wonen. Wie het pap van Frank. Allemaal in de kapstoel, in de knipstoel. Je kunt lekker in de kapsalon barbecue maken daar. 2 voor 1. En de kapsalon de barbecue, ja? Nee, de kapsalon barbecue. Dan mogen ze zelf invullen wie wat er gaat gebeuren. Oh, wacht, er is alweer gelopen in het zeuren. Wacht, zo, ik heb er met die. Wat ga je doen? Rozemarijn erbij. Dat is maken, hè? Hebben jullie dat met je gekregen toen? Maar, ja, ik heb gezegd voor alle ingrediënten. Maar het is wel tegenwoordig een probleem om rozemarijn te krijgen in de supermarkt. Doe ik dat op? Ja, ik koop het allemaal op, maar ja, ik ben nu echt 3 supermarkten moeten afgaan om rozemarijn te krijgen. Sowieso, ik weet niet of in de loesters van Jan Linders, maar ja, die hebben er echt niks van. Dat is... moet de Jan toch misschien eens gaan bellen? Dat is, die hebben echt van feestje cru en niks. Plus, de plus wel. Maar ja, dat doen ze ook. In dat via dat recept online zetten, dan moest ze snel wel, eigenlijk moet ze van tevoren, moet ik die dingen al gehaald hebben. Maar het rozemarijn en daar doe ik nog het tijm erbij. En dan is het wiet klaar. Het is eigenlijk altijd gewoon... Ik schreef weer op u als ik het dan zie en als ik dat vertel, dan klinkt het zo gemakkelijk. Ja, maar echt. En dan word ik vanmorgen een boterhammetje meer en nee, geen boter meer in de hoes. Ik denk, geen boterhammen? Nee, ik heb het gewoon op een hand. Maar oh. Ik dacht al, wat dat raar goed. Maar dat ongeveer al. Ik hoor de hele niet gelijk. Maar dat is een ander verhaal. Hebben we nog muziekje? Ja, zeker. Ik kijk weer gewoon naar Bas. Heb je vragen? Je weet het nummer, hè, jongens. Staat onder een beeld, gooi je meer erin. Ik vind de bekende roze balk. Voor de die zich toes afvragen inderdaad of we vandaag weer houseparty gaan opstarten. Ja, zodra ik weer een beetje... Nee, ja, niet nog weer wie komen. Dat is Bas gek dus. Wie komen. Zodra ik een beetje stroom met mijn iPad wou zeggen.
Ja, Remco, is het pletje weer, hè? Gezellig op Heerlijk, strand, man. in het Leukste ballen, Belgische ik ken het ook de Frans. barbecue. 67, 68, 68. Leukste barbecueballen, dat is Bonjour een... madame, bonjour monsieur, une parapluie, laisse pleu, nom de Ja, Dieu. dat is wel Paul Vusser even wel, dat is op. Leukste bouletjes. Van het flair over de boulevard. Lekker man. Maar eigenlijk moesten er dan van die... Rick zei er meteen nog, er moest stroopholen bij de boerenbondje en illustratie. Dat is er het allerlekkerste. Ja, ik kijk er altijd via een paar man. Die hebben ook ergens een receptje van de dochter van een vriend van hen. Die maken dat ook zelf. En die kopen dan zo'n ummer van 5 liter. En ja, veel papier van die putjes, vooral brandend zien, die binnen overal met straal op. Ik vind het zelf ook lekker. Maar dus daar gaat wel menig putje doorheen. Maar dat is ook het wel bij de boerenbond. Maar dit is ook lekker straal. Maar dat is wel goed. Vooral ook inderdaad, het gaat oesteren. Ja, we hebben het straks al gezegd. Ja, loppige dingen komen. Maar eigenlijk bij die leukste bouletten moet ook, ik vind die zelfgemaakte frieten. Ja. Ik heb een goede veur. Ik heb een voorstel, laten we eerst een keer even in Luc gaan proeven, zodra we weer de grens weer vermogen. Dat duurt nog wel even dus. En anders doen we dat gewoon in de illegale. Dan komen we het Frans en morgen zo door. Wie? Laat pletje flow. Een café noir of limonade, de crêpe Suzette met chocolade. Non de pie, non de pie, non de pie. Tegen die broen zeggen ze beige en tegen Schnee zeggen ze neige. In Liège, in Liège, in Liège. We hebben voor alles in die stad tegen de morgen gehad. Kom voor naar het bad, kom voor gewoon alle. Naar de meulekes op de vaart. En de zus, non de tju, wat's te nergens anders zus. Bij les Olivettes, dansen weer de valsmusette. En de huurs, non de tju, wat's te nergens anders huurs. Kom voor gewoon alle, lekker dansen op de vaart. Zeg maar oui, non de pie, tot vertel zien alle twee. Kijk nu wat het spannend, Remco gaat de zilverfolie openen. Leuk ze waffelen, altijd. Ja, geen taal beter. Oh, dat kent dat hè. Ja, jong. Bas, het is zonder Remco wat het dit gelukt. Nee, ja, daar moet je wijsje wel moeten doen. Soyez bienvenue au foire de Liège. Ce soir, on vous présente une grosse dame. Une très grosse dame. Vous n'avez jamais vu quelque chose comme ça. Entrez, entrez, kom voor gewoon alle. Lekker dansen op de vaart. Zeg maar oui, non de pie, tot vertel zien Bas, alle twee. volgens een officiële hongerij. Ja, dat is ook vloeken in de kerk. Ja, die hebben dat op z'n morgen al een boterham op de hang gegeten. Ja, dit is het vaste plekje van de show. Ja, dat komt eigenlijk nog. Oh, ik heb het Dat komt eigenlijk nog. Maar ik denk dat we eerst even een Bas gaan. Moeten we ook nog even vertellen, als je nu toesdenkt, waarom steekt Bas eigenlijk de ganse tijd? Dat komt eigenlijk door Remco. Ik zeg nu straks, we moeten eigenlijk even 3 stoel neerzetten, dat Bas ook in de kerk kan zitten. Nee, hij zegt Remco, laat hem maar fijn staan, dan steekt goed achter de bal. Ja, nee, maar dat, ik heb dat toes ook met toetswerken nu natuurlijk. Die knalt het al, de ballonnen springen niet. Ah, je knal van. Nee, maar dan zit ik nu ook denken, als ik dan gaat beeld moet bellen of gewoon met een klant moet bellen, dan stoor ik meestal ook. We zitten al lang genoeg. En, ja. Ja, bel ze dan met de klant staand, of? Ja. Dus je blijft nooit zitten. Ja, soms, maar over het algemeen dan zet ik me de laptop gaat wagen. En dan of via beeld bellen, ja, dat gaat dan ook gemakkelijk. Dus toen heb je geen keukentafel, maar gewoon een standtafel in de keuken. Stetisch, ja, ik geloof Frank het. Frank het dat ook. Ik heb geen stetisch, maar ik heb een wagerkast. Als ik moet bellen, omdat ik natuurlijk ook huisvader ben en ook schoolmeester, alles tegelijk. Dus meestal gewoon ik boven, gewoon ik bellen. En die kinderen weten dat en dat gaat ook goed. Ja. Maar als ze dan voorbij rennen, dan is het in ieder geval goed te beeld. Ja, maar af en toe komen ze ook gewoon zien. Dat komt altijd wel zo met een handje er tussendoor. Ja, de klanten weten dat ook. Dus ja, dus, daar hoort zo wel eens kinderen op de achtergrond. Het is de nieuwe toekomst, hè. Zet, meneer Rutte. Goed, volgend onderwerp voordat Bas begint aan te praten. Laat voor het gezellig houden. Ja, we hebben besloten in de eerste uitzending dat we het niet over corona gaan hebben. Nee, ik zeg ook, we hebben het nog niet over corona. We hebben de toekomst. Maar mag ik... Ja, dan mag je beginnen. Mensen gewoon de camera. Zet de camera op. Wacht, de kumper.
Moeten er per se rode paprika's zijn? Nee, mogen alle kleuren, maar geen... Wat is eigenlijk het verschil tussen een rode en een groene en een gele? De kleur. Nee joh. Echt? Alleen maar de kleur? Ja, rood, geel, groen, hè, voor dat toch nog, want het zal komen, ja. Ik las Wilt deze week nog krap een berichtje van de potentaten dat ze me alweer niet gebeld hebben. Of ja, Remco gewoon niet. Nou, dat kan ik niet zeggen. Het is niet toevallig dat Frank hier is. Nee, We gaan volgende week bij Erik en de week daarna bij Almar. Verhopen dat we nog helemaal getkenning of vieren, maar ja, het zal Ik hoop dat dan de vrijheid wordt gevierd. de vrijheid, Dat ja. voor carnaval over 80 jaar zeggen, dat wordt onze bevrijding. Wat zie je ook dan best? Jalloud. Nee, maar misschien, ja, ook begin januari die monsterzitting, ja, dat is een voor... Ik ben al aan de Hey, leukjes, kan we dat niet ik ben al online aan de doen? leukjes begonnen, dat is fijn om te vertellen, maar zo... Daar hebben we het gisteren toevallig over. Die monsters, kunnen we die niet online doen? Ja, zeker, maar ja, nee. zit zich alleen tot ze van een kruk afkiept. Nee, Ja, joh. tot de artiesten van... Josje zet daar geen probleem met. Nee, ja, er zijn nog wel meer die wat dan, nee, ja, dat is zeker, we gaan daar zeker ja, op verzinnen. Misschien kan verder ook wel, gaat het betekenen. Ik weet niet of ik dan kan barbecuen nou, In de mondiaal 30 kan je punten. barbecuen. in de mondiaal, ja zeker. Ja, daar hebben ze een goede Vind ik er afstand. niet zo aardig. Nee, Ik dat ben aan wordt de dik. neukjes begonnen. Of in Dikke alle red, kroegen. man. Gewoon overal 1,5 meter afstand. Ja, we gaan er wel, we hebben nog even. We hebben genoeg zin in. Gewoon het is pas dicht, mee, dus, ordinair, laten vol open een ganse dag. Ja, De Louis zit er toen te wachten op de paprika. We gaan, de paprikaatjes, ja. Daar heb ze een vulling gemaakt. Vul gewoon door die paprika's met. Vul ze ook goed. Ik doe het met mijn hang. Ik vind het wel makkelijker. Het is wel wat warm, maar... vul ze er gewoon allemaal. Daarna draait ze ik zal één even volledig aanmaken. Daarna draait ze gewoon in de aluminiumfolie. Ik heb nu een dubbele, maar dat moet een enkele zijn. En dan zet ze hem gewoon ook weer op de barbecue. Ja, indirect. Sommigen denken van ja, indirect, daar heb ik die ribjes al liggen. Kijk gewoon of ze nog eens plaats heeft, of het de biep was. En anders ligt ze gewoon op de ribjes, zo je dat doen. En dan lukt ze dich ongeveer een half uurtje. Dus nu 5 op 5, dus 5:30, 5:30, dan gewoon voor ze eraf halen en dan gaan we ze proeven. En ik vul ze goed, daardoor heb ik zelf dadelijk meer sperps over. Dus, nee, maar goed. ze letten nog wel op. Als ze dan het eten krijgen, dan hebben ze allemaal tijd te veel. Maar nee, ja, dus ik gewoon de rest nog vullen. Zet een pleitje op. En Nee, ik zou eens een pleitje op kunnen zetten. Dat heb ik ook weer, als ik ergens ben in de rij en dan kun je bij iemand zeggen, hey, zet eens even dit op. Dat vind ik heerlijk als iemand dat zegt. Zoutgeer, alsjeblieft. Ja, precies. Maar doe steeds ook echt dicht bij de Lu, ja. Doe is dan vanzelf koop je de nu. Ook al slaan ze thuis gewoon elkaar. Dat is allemaal niet zo moeilijk. Ja. Ja. Dat is echt een goed onderwerp. Ik heb je ook een stukje goed op tafel gezegd. Zit op de tafel aan, die is mee van. Wacht je? Wacht zei altijd dat ik zijn de dikste vriend ben. Dat is niks van alles. En de meisjes lachen liggen puntjes in mijn oploszwembad. Geen stress en geen jaag. Je bent met tonnen met de jongen, 12 calippo's in de maag. S'avonds lekker barbecue en een ijskoud putje bier. Ze moest ze kennen blijven, maar wat wil ze nu nog? En nog een putje bier. Lekker een station, die snor de Gaia her. Dik die man voor boterham, mijn fijne gegeten aaien. Blote voeten pad gelopen, ligt een bios op de hoek. Als er een dag eens niks is, in de hangmat met een boek. Gisteren met de oude trein, met nog ik bij de machinist. Jo, de hemel neemt steeds verweten dat het barstand is. S'avonds lekker barbecue en een ijskoud putje weer. Wat is je door? Wat even klappen? Ja, klappen. Meneer Van Schendel. Voor de hardwerkende mensen. Voor de hardwerkende mensen. Voor alle hardwerkende mensen, behalve Danny van Schendel. In prachtig Parkstad, bloemenbloed, lekker zoetjes in de zon in zomers helle.
je beer. Zo moest ze kennen blijven, maar wat wil ze nu nog? De caravan steekt op de oprit van mijn hoes, op de beste reisbestemming van de wereld. Geparkeerd in prachtig Parkstad, bloemenbloes, lekker zutjes in de zon in zomers helle. Oh, ik heb een plek ontdekt, de gek, dan zie ik me kapot. En met de zomer en de bullen lekker in de dagje pot. Loop ik hier langs het blijven en geniet de echte vlieg. De zon hier helle en de windjes, ja. Kom je in de opkost, zwem wat in de straat en gingen ja. Hij is goed gevuld, de barbecue Bas. Super gezellig goed. En dat voor 3 man, hè. Dat, Ja, ik zie hier op de achtergrond wel een beetje zien rond met gebarbecue. Dat is ook een schone barbecue. dat je mooi nog gevulde paprika op de barbecue. Moet je alleen paprika's rollen. Oh, kent. Ik heb wel nog vulling voor je. Ja, niet nu, maar als je mooi nog naar de winkel wil. Bijvoorbeeld. Moest je me even We zullen een... nu toes en dan even schet ten achtergrond hier net. Remco, het ziet er weer allemaal hartstikke gezellig uit hier en het begint allemaal goed op te sheren. Met kieken. De restart. De restarten back. En ik denk dat in het midden. Ja. We worden de restarten eigenlijk ook gesponsord door Owen Smith. Dat neem ik eraan. Oh, wacht, ik zal die aanzetten. Ik heb gisteren met Owen Smit ook een paar pintjes gedronken. Ja. Ja, dat is ook goed genoeg. Owen hemzelf. Owen hemzelf, ja. Het is ook goed genoeg om een keer bij hem in de tuin te komen. En hij had nog het geitje zitten, dus ja, dat heb je wel eens geen gewoon... vlees. Ik heb wel eens gewoon... Het zeggen ze in hand, hè. Ja. Dat is een handwaard, ja. Hand? Dat is wel hand, ligt ook, hè. Ja. Nee, maar ja, dus inmiddels hebben we al genoeg plaats. We moeten ook niet vergeten, uit editie 1 heeft zich, ik ben de naam verkeerd, heeft zich ook nog gemeld door wat voor eigenlijk de terugkoppeling. Hans, ja. Hansie. Ja, Hans sowieso. Maar als we naar Hans gaan, dan gaat het voor Hans koken. Ja, Hans gaat dan ook zelf koken. Tussen nog inzetten of een en nog. Ja. Hij stuurde vanmorgen om 2 uur al de eerste foto's dat er aan het grillen wordt. En jongens, volgens mij heeft er de slachter op zijn Limburgs, de slachter official. Ja. Op Instagram, dus zoek hem even op. Ja, dat was magisch, man. Ja, het ziet er Kijk, altijd die goed is het uit. magnifiek, maar dat was ook wel magisch. Ja, nee, Hans kent het toch wel. Zou dat ook met Jaaskes gooien? Hansie. Ja, ik weet het niet. Ja, misschien dat zin we dan wel ergens, maar... Nee, ja, dus dat gewoon voor zeker. We hebben nog genoeg plaatsen voor drinken. Ja, top. Ik denk dat we het jaar wel rondkomen als ik Ja, want de aanmeldingen zo langzamerhand zijn, waar we allemaal morgen gaan. En de tussentijd, Remco, vind ik het ook niet onverstandig om te vertellen dat ik ook een pleitje heb verder gezet. Dus voor mij mag ik de muziek even uitzetten. Ik neem me weer even met, want dat is de wonderbaar 3 minuten, die komen er nu weer aan. Ik hoop dat ik kijk nu.
Dit is wonderbaar. Dat is echt gewoon muziek. Zaterdagmiddag is in de werkplaats. Jij is op het werk geweest. Alleen op. Nee, grillen op. Ja, maar in de middag. Dat is het begin van de avond. Het sluit wel zwaar aan, want volgens mij is wonderbaar om 4 uur afgelopen. Volgens mij wel. 4 of 4. Dat is eigenlijk van de verlenging van wonderbaar. Ja. Dat is ook wonderbaar eigenlijk. Ja. Eigenlijk is het weer wonderbaar. Ja, weer zo'n moedertje. Ook dat. Oh man, lekker. Dat is fijn, dat is fijn. En de tussentijd is Bas ook gewoon lekker door aan het schrillen. Ik heb nog even gedaan. Kijken nog even naar de barbecue weer toe is. De plank is leegzinnig, Bas. Dik heb ze alles erop liggen. Als we toes doen, dan gaat het op de plank liggen. Dan is het niet goed bezig. Dan gaat er geen mis. Of er moet een vrouwmachine, hè, dan kent het natuurlijk. Dan moet er vuil op de plank. Ja. Dat heb ik. Nee, ja, het ligt allemaal op de barbecue. Goed gevuld. Dus, Zo ga je het geeft bijna leeg, ja. Ja, dat is door dat folie allemaal, hè. Ja, lekker. Ja. Ik ga vandaag even aan de camera draaien, want de ellende waar we weer vandaag met zitten, Remco en ik dan, is dat we niet alleen links voor ons, rechts voor rug, maar ook rechts van ons in de barbecue hebben. Ja. We zijn gewoon ingesloten op de barbecues vandaag. Ja. Het is gar niet erg, ja. Och man. Je hebt het slag tegen getroffen op zaterdag, 4:15. Pas en zeker. En zou ik je ook vertellen wanneer? 2 weken geleden, toen het zo regende en toen begin goed. Toen hebben we het slag getroffen. Ja. Wij hebben het die strak even gestuurd. We zitten vol met verrassingen vandaag. Ik ga niet even naar dat schermpje voor me kijken. We gaan de microfoon uitzetten. We gaan even het gezellige muziek van Martijn. Kent ze hem? Martijn, ja. Martijn op het rooftop, ja. Martijn van de Gaarniks. Speciaal voor ons opgenomen, jongens. Ja. Voor hebben Martijn. Hij zei het ook in het begin. Zei het? Ja, hij zei het in het begin. Nou, dan hij had alleen de verkeerde trui aan, maar dat kwam omdat hij van ons in de was lag. Nou, dan gaan we even kijken naar Martin. We hebben een leuke set voor jullie. Pak een drankje en geniet ervan. Tell me what you're crying for. I'll wipe your tears all up. If you're so taking love, we'll come for you for sure. If we're caught in a way, I will carry over. It don't matter where you are, I'll run to your front door. When my echoes in every direction, you know my heart's never on the moon. And in the dark times, you don't have to question if I'm around where we are. You could put an ocean to my love. You could keep us apart. You could build a wall, burn it up, just to get to your heart.
your reflection, you'll see what I like. You look good in the morning, and you don't even know it. Don't look in the mirror, look into my eyes. When you see your reflection, you'll see what I like. You look good in the morning, and you don't even know it. Kill the demons of my mind ever since you came around. We a river running wild. How could I have been so blind? I just live a fast life, forget about the past. I numb out to escape my fears. Friendships only pass by, show up gone like strobe lights. With you I feel something real. And I'd walk a million miles just to see you smile till the day I die. Oh, I need you by my side. We get high on life till the day we die. High on life till the day we die. High on life till the day we die.
I've been trying to keep my distance, but in an instant, you break me down. I know better than I want you, but I succumb to you without a doubt. Now the water is rising and I'm too tired to swim, and my lungs just can't take it, but I keep breathing you in. So tell me lies, tell me painted truths, anything at all to keep me close to you. Pull me under the way you do. Tonight I wanna drown in an ocean of you. Anything at all to keep me close to you. Tonight I wanna drown in an ocean of you. At the very start, hands on each other, couldn't stand to be far apart. Closer the better. Now we're picking fights and slamming doors, magnifying all our flaws. And I wonder why, wonder what for, why we keep coming back for more. Oh, oh. Is it just our bodies? Are we both losing our minds? Is the only reason you're holding me tonight 'cause we're scared to be lonely? Do we need somebody just to feel like we're alright? Is the only reason you're holding me tonight 'cause we're scared to be lonely? Ja, in de tussentijd gaan we Ja. nog even gaan weer. Want meneer Garnix had ons roetje gekieperd. Martin vond het geen goed idee. Sony en Werner. Oh, Sony zit... Sony en Werner, dus genaakt. Werk is nu live, zie ik. Dus Ja, we zitten weer erin. we zijn weer online. Hopelijk kijk je ook weer snel. Ja. Oh, wacht, in de tussentijd heb ik nog even aan Erik Kerkhoffs nog het apps geschikt. Verzin ik niet scherp, maar dat is een uur geleden. Dat moet opgelost zijn intussen. Daarna komt, ja, nu is het goed. Oh ja, dat heb ik al geantwoord. En wat wordt met de moer gebeurd? Ja, dat is natuurlijk shit als dat ook de nanummer via Facebook meddeelt voor dat opgeleverd is. Hij heeft natuurlijk niet moeten doen en we zeggen, oh dat hoor. Ik heb niks gezegd, Erik. Nee, ik heb niks gezegd, Erik. Maar in ieder geval, wordt een blauwe kist, die staat daar. Die staat nu wiet van de moer, wiet van de shutting af, dat ze in ieder geval hier nergens tegenaan kunt vallen. Anders wordt het verzekeringswerk. En, de nieuwe route zit erin. Sterker nog, Wim Hoebenparket heeft vandaag ook de plintjes zelfs gezet. Parket ligt erin. Dus, ik wil ook een editie wie mij toe. Ik heb gewoon niet. Sowieso, want ik hoor allemaal verhalen, maar ja, dat wil ik wel eens. We gaan nog wel een editie bij mij. Ja, wie mij moet nog inkomen, want ik heb twee van die kleine, die willen ook wel. Die vinden dat ook wel spannend allemaal. Ja, we vinden dat hartstikke leuke uitzendingen met kinderen en zo het allemaal. Dat, ja, maar ik ben daar met een mal begonnen voor mijn betonnen blaad, dus dat moet nog 4 weken draaien. 4 weken? We zitten dan een feun op, man. Feun, dat moet niet zo snel. Dat moet, doe je eens alles indirect daar. Alles indirect. Ook zelfs de betonstof. Ja. Dus, ik kan nu een opmerking maken, maar die laat ik achterwege. Komt wel goed. Ik heb gewoon iets. Er komt eigenlijk een cadeautje. Een cadeautje? Ja. Dan heb ik nog meer gehoord nu. Want ik ga je ook... dat cadeautje dat zal dadelijk wel zien komen. Ja. Ik ga je ook Tom Guskes en Savira van het Pintelierke even aan de lijn van de wijk. Die zou eigenlijk even filmpje opnemen, maar dat is even misgegaan. Ik zou zeggen, voor de volgende editie, kijk zeker weer. Want Tom, de Geitos en Savira die gewoon eens gaat heel leuks aanbieden. Die hebben namelijk een beerpakket. Dat ze elke wijk doen. En je vult het natuurlijk al aankomen. Urke grillen is ook borrelen.
Dus je mag zelf de link langzamerhand beginnen te leggen van wat we daar met gaan doen. Dus Ja. to be Wat ze dan wel noemers doen is ook even onze link delen. Ja, dat gewoon ik sowieso even. Dan wordt 10 kans gaat minder om te winnen, maar dan hebben we veel meer kijkers. Dat is een ding wat zeker is. Frank Martens is er ook nog met een kijker. Ik weet niet of Ik zal eens even kijken of Frankie kijkt. Vanuit Scheverik. Ik weet niet of er... Frankie is niet aan het kijken. Is Ik er zie niet wel aan het Frank Zomerreicher, maar... Nou, ik zal hem zo meteen eens even gewoon appen. Hoe zou je het doet, Bas? Ja, ik zal echt de barbecue nog eens opmaken. We zitten inmiddels half 6, dus nog... 4 minuten 38, ik kan vooruit. 4 minuten 38? Ja, ik heb even gevuld. Heb je tegen een pleitje van 4 minuten 38, Remco? Gewoon eens even snel kijken. Hebben we een pleitje van 4 minuten 38. Ja, nu inmiddels is het al 4 minuten 28. Dat heb ik wel. Oké, ja, doe het maar. Oh. Ze zegt maar als je gaat vergeet me niet. Ik moet lachen en zeg Kijk zeker even. niet. Ik ben weg van jou. Ze nemen mij nooit weg van jou. Ja, is inderdaad beter, Remco. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Calm down, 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 my love is calling. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Calm down, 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 my love is calling. Come over here with your Remco, we gaan Frank toch even appen. Straat? Ja, is dat niet met een kijken? Geef het mis bij je, man. Het gaat helemaal mis hier. Is dat een veer aan het kijken? Of is nog immer dat boel op het ruimen van het vers, man? Mensen de zus van Veer houden. Nee. Veer. Oh. It's our fast moonlight. Nobody will see us go. And I wonder if I let you walk by you once more. Maybe you will look into my eyes and you will see just what you done to me. The time is short. You know we only live one life. Yeah. It was love at first sight. Ik kan me daar trouwens niks bij voorstellen, Remco, dat Bas nu binnen die 3 minuten zo wat druk is. Afkniepen. En eindwasje. Dat sowieso. Ook als het ijsje neemt. Ja. Dus jullie doen toch de barbecue? Ook zilver. Nee, ik moet zeggen, als hem opentrukt zijn, kun je wel inderdaad de geur kunnen en ik goed door, moet ik zeggen, door de struik. Fantastisch. Rustige muziek vandaag, Remco. Welk nummer woont hier? Op welk nummer woont hier? Als ik nu die grote box heb metgenomen, hij wil er niet door hoeven gaan. Hij is het gewaard. Heb ik in het verleden natuurlijk wel alles gehad. Machine. Machine come en cadeau. Hou nog geen machine. Zo weet wat het lekker is. Ja, dat is op de horloge in het kieken, man. Is het zoiets?
Ik moet nog even ijsje aan doen. Ik ben even naar het toilet geweest, ik heb ook met hen gewassen. Zo sowieso. Het gaat gewoon wel. We houden al in de gaten niet, dus dat hoeft niet. Hey, daar komt af en toe zijn geur voorbij. Oh, dat is fantastisch hè. Ja, zou het goed gewoon... Ik denk dat het perfect is. Ja, dat voor echt gewoon nog na te hangen. Waar ook de link naar de volgende plaat eigenlijk. Oh. Ja, zo'n pleitje rijden. Ja, dat is een bruggetje maken. Ja. Draai maar een pleitje, dan gewoon niet tussendoor... Nee, dat is gezegd 4 minuten 38. Ja. Nu willen we weer ook eten. Maar dan gewoon ik ze er vanaf halen. Oh. En dan kunnen de lui toe ook gewoon het beurtje klaarmaken. Wil ze nu toch niet echt perfect gaan rijden, hè? Nee, weet je wat ik ga draaien? Ik ga draaien, loop niet weg. Want dan brandt het aan. Weet je, ik heb een goed idee. Omdat toch, wat ik nog, ik heb ook bepaalde muziek nog een beetje gemist. Ik heb nog, boete de Tiroler Vrijdag, heb ik nog een anders even voor ik verder ga. Even, gewoon getrans andere muziek, kun je net op. Mustang Sally, guess you better slow your Mustang down. Mustang Sally, baby, I guess you better slow your Mustang down. Guess I better put your big feet on the ground. Oh yes, I will. All you wanna do is ride around Sally. Ride, Sally, ride. All you wanna do is ride around Sally. Ride around Sally. Ride, Sally, ride. All you wanna do is ride around Sally. Ride, Sally, ride. One of these early mornings, gonna be wiping your weeping eyes. Yes, you will. A vintage Mustang, a 1965. Now you're going around sticking my woman. No, you don't wanna let me ride Mustang Sally, baby. Yeah, I guess you better slow your Mustang down. Yes, you will. Hope you will. Gonna run the town. I'm gonna put your big fat feet on the ground. Oh yeah, Sally. Well, look here. All you wanna do, ride around Sally. Ride, Sally, ride. All you wanna do, just ride around Sally. Ride, Sally, ride. All you wanna do is ride around Sally. Ride, Sally, ride. All you wanna do is ride around Sally. Ride, Sally, ride. One of these early mornings, you're gonna put your back feet on the ground. Oh yes, I will, Sally. Oh, we hadden het zien rijden. En dat komt leuk, maar ik had een meneer Victor in mijn hoofd. Ja, fantastisch.
In de tussentijd, als we toes met zitten tieken, hier wil ik het foto's gemaakt van het eerste gerecht, die gevulde paprika's. Maar we zijn natuurlijk ook heel erg nieuwsgierig naar de foto's die Ger allemaal toesmaakt van het grillavontuur. Dus laat vooral ook die foto's op de social media komen, op Facebook en Instagram. De WhatsApp kan je ook even naartoe sturen. Ik zit echt met smacht op te wachten en dan laten we natuurlijk ook weer een beeld zien tot iedereen ervan met kan genieten van de eigen creaties toes. Laat het allemaal smaken toe. Ja, lekker. Zullen we dan ook hier beginnen aan de gevulde paprika? Ik heb het helemaal even gevuld. Ja, dat is het mooie. Ze smaken allemaal hetzelfde, dat is niet van zeker. Dus we gewoon eens even uit van die pitting hebben op die jas. We moesten dit eten eigenlijk. Als je toestipt hebt, wie ze dit moest eten? Wie ze de paprika het beste kan eten, dan hulde het gij. Als de originele meneer hebt gevonden, stuur ook even een foto op Facebook, of op Instagram, of WhatsApp. Wie keer de paprika's in aan het slachten, om het dan maar even om het zo te nemen. Kijk eens daar naar een lekker pilsje erbij. Heerlijk, dankjewel. We zijn hier vandaag op de verjaardag van Audrey. We gaan vandaag nog even zingen. Even de stem smeren.
Remco, wat is het eigenlijk allemaal doen? Ja, leuk is als met dat man. Inderdaad, dat was een slag op. Ja, oké. Kijk, heel teuren. Ja, Remco, het is fantastisch tot nu toe. Nog beginnen? Het is echt goed beginnen te werken. Lekker geschoten met het vlees. Het witte koers al aan. Ik ken het allemaal. Ik heb nog het bijzonders in de aanbieding. En dat heet strak beloofd. Want ik weet niet, kijk even naar Bas in de tussentijd of hij nog een bepaald idee is dat er zegt van moeten we nu eventjes een kleine pauze inlassen of dat er zegt van... Nee, voor 3 dingen nog een pleitje en dan gewoon voor de ribjes. Die liggen er nu ja, 1,5 uur, 3 kwartier op. Over die zaak ervan aanvallen en gewoon ze insmeren met de barbecue saus. Zodat we wel de ogen voor een urke aan kunnen knagen. Je moet er nog een uur vol hebben. Oh, dat lukt. Dat is makkelijk. Liek mee. En nog even lekker een feestnummer, Remco. Wat we missen. Ja, lekker. Jouw schoonheid, die jij draagt, verblindde mij. Jouw glimlach maakte al mijn gedachten vrij. Hey, laat ons nu zweven op het geluk. Wij tweeën samen, nee dat kan nooit meer stuk. Ga met me mee, dan word jij mijn vrouw. Oh liefste, zeg
met z'n twee. In de tussentijd kreeg vrouw Goedgever ik nog een appje van Frankie Martens. Daar wordt nog niet met het eten begonnen, want waarom wordt nog niet met het eten begonnen, Bas? Ja, hij moest, ik snap het natuurlijk ook wel, hij is doos, dus dan moest ik even nu een fles bier pakken. Oh nee, maar dat is Hij wordt wel in de lentebokjes. Ja. Vind ik wel, hartig Jan, een lentebokje. Met een brandglaas, dus ja, dat vind ik op zich wel goed. Ook weer vloeken in de kerk. Ja, ja maar ja, brand, kent ze alles uit drinken of niet? Hoe de brandglaas wel, maar het ligt er ook aan wat erin Ja, zit. een beer of... Ja, nee. Of zo'n boom. Maaswater. Maaswater, maaspils. Ja, hey, wat voor even niemand te vergeten, waar je Raoul niks hebt voor die jaar. Ja. Hoe heb je dat microfoonkabel nu gelakt, lang? Moet eens even kijken. Pak een microfoon. Kom eens hier even achter ons staan, Raoul. Ja, die geven rustig door aan. Pak ze even de bier. Die liggen al in de diepvries. Oh, die liggen al in de diepvries. En kom hier, mogen ze even achter ons komen staan, tussen de zin. Ja, hier tussen de plan door. Ja. Door de jungle en dan... Wat smaakt het? Het is heerlijk. Voortreffelijk. We zitten hier met Ik heb nog nooit zo stil gezien. Is dat echt Dat zo? bedoel ik. Augustijn. Augustijn, ja. Laten we het niet vergeten. Kijk eens hier. Raoul, wat gaat komen brengen? Nick Shallow. Zeg ik dat zo doet? Niks zo kennen, ja. Niks voor cello? Niks zo. Niks zo cello. Ja, nu kunnen we lang naar die fles kijken, maar die lukt wel gaat voor te keuren niet. Maar ik begreep uit alle verhalen, ik geloof niet dat ik het ooit geproefd heb. Dus, dat kent eigenlijk niet. Dat kent eigenlijk niet. Dat begint er als met. Maar doe maak dit zelf. Ik maak hem zelf. Het is begonnen als een hobby, maar het is een beetje uit de handen lopen de laatste tijd. Het lukt best goed, nog eens zo zeggen. Een beetje. Dus ik maak 9 liter per 3 weken. Het smaakt goed. En één flesje is een half liter. Maar ik bedoel, dat zijn de citroenen die ze moest peersen. Ja, nee, dat is vooral de boetekant van de citroen. Oké. De citroen zelf is niks met, die gooit ze weg. Oké. Dus eigenlijk de boetekant van de citroen, Dus ik wil eigenlijk gewoon nu een uitdaging voor Bas aankomen om met de rest van de citroen een gerechtje te bereiden. Verzin er het basis. Ik Frans zo even aan het... Dus die 40 euro worden in de camera goed gegeven, die zijn toch... Nou, het leuke wat ik heb met Bas samen alles in een keer een gerechtje gemaakt met. Ja. We hebben een kipstoofpotje erin gemaakt. Kipstoofpotje, ja, dat is op zich wel nog wel een goed idee om dat nog eens... ja, daar hebben we vooral vanaf het begin al eigenlijk gedacht. Maar ja, we zitten met die coronamaatregelen natuurlijk. Dat van die met z'n tweeën zwaar kort op één mogen staan om te grillen, maar dat komt gaat. We gaan een keer goed komen. We gaan samen nog gaan maken en zeker dat stoofpotje wordt toen heel lekker. Ja, dat wordt warme verwachting wat het goed is. Maar dat stoofpotje... Dat kijken, dat klopt ook. Hè. Klopt? Nu heb je de microfoon. Dat wordt echt een hele matige plop. Dat wordt echt een matige... Ik moet niet een dikke vingers ophouden. Dat heeft ze van tevoren even niet te doen moeten zeggen. Ik heb toch immer weer dat rood schelgroen op. Ik geef Remco ene. Ik geef Raoul ene. En natuurlijk voor de jarige ene. Lustig dat niet. Eens moet de eerste keer zijn, hè? Frank lust het ook niet, maar drink jij met. Ik lust het ook niet. Dus ik geef dus even door naar Bas. We moeten wel even proeven. Ja, nee, ik proef dadelijk zeker even, maar ik geef hem toch even aan Raoul. Wie deze? En ik hou me de rest van de fles. Er moet nog wie, joh. Wat? Moet nog wie veranderen? Oh, want u zit tot er nog meer geluid. Maar als ik zo luister, ik krijg dat een niet op het voorstel. Nee, wel vanaf afgelopen maandag met die man zitten. Waarop staat je lezen? 1, 2, 9, ja. Ja, dat is goed. Eentje heb ik zelf ook geteld. Eentje van 9, wacht. Zet op die aan. Ik tel er 2, ik zet er toch op die aan. Och, wat een gezelligheid hier. Maar goed, Raoul, dus met de blieft niet veel bij dicht toes over van die glaasjes, van die flesjes begreep ik. Ik drink hem bijna zelf nooit. Ik heb er net nog 3 toevallige nerven met haar. Het wordt schreeuwig afgenomen. 3 glaasjes of flessen? 3 flessen. 3 flessen net nog een nerven gehaald. Ja, bij mijn kapper denk ik, ja.
Maar we moesten niet alles vertellen, nou, want dit is allemaal live. Hè. Oh, wacht, ik krieg het toch wel. Kijk. Dat klinkt dan toch beter. Oefening badkunst. Ja, dat bedoel ik. Nou, op O3. Op O3. Santé. Lang zal het leven. Wat een rust. Wat een rust, buurvrouw. Lekker. Proost! Proost, ja. Ah, ik ga het kopen. Vorige week rond deze tijd begon ook even met een graatsmeijer. Je weet het? Ja, de kent ze nog wel eens een keer af hun avond. 6 in Nederland de bier. Ik weet het, toch, ja, er zit meestal wel flink alcoholpercentage in, dat is wel denk ik. En dit is Urke grillen, maar dit is ook Urke borrelen natuurlijk. En dit is je denkt, ja, dit is de barbecue borrel. Allemaal te... Ik zou hier niet een uur aan blijven. Nee. Hij moet nu weer terug naar die verzin, dat we straks nog even En morgen gaat komen. Ik zet hem even hier neer. Voor de mensen van Arriva, ik denk dat we met een trein terug gaan. Ook dat is noodzakelijk, want ja, dat... Dan kunnen we de barbecue dan weer in zitten. Ja, dan hoef ik in ieder geval ook de barbecue niet achter in de bus te zetten dit keer. Dat Shell, dat rookt nogal een beetje. Zijn we van het Shell de laatste keer achter gekomen. Ik wou deze week inderdaad even nog editie 1 bij Ninja bij Mark nog het opgehaald. En dan zie ik toch weer een vertrouwd beeld achter Bas terugkomen. We hebben de Paul weer bij ons. Ja. Absoluut. Is er een beeld of moet ik hem Ja, nee, er staat een beeld. Maar het Aniek inderdaad natuurlijk hartstikke fijn gemaakt. De piel wies naar bek, is het ook naar bek? Ja, dat kan hè. Ja. Iedere piel wies naar bek. Elke piel wies naar bek. Nou, dat is goed, mocht ze ooit verdwaald zijn, elke piel wies naar bek. Heeft hij gewoon nog een pleitje aan, anders dan zet ik wel even gaan op in de tuin. Zeker. Dan gaan we er nou weer met de ribjes. Ja, precies. Dus je kent die langzaam al van de barbecue afhalen. En dan gaan we ze er nou even flink insausen. Want vrij dus in een 3-2-1 barbecue. 3 uur direct grillen. Nee, 3 uur. Ja, eigenlijk, dat heb ik de lune nagedaan, maar eigenlijk zou ze moeten roken. Okay. Toen heb ik wel al het vuurwerk gedaan, dus ik heb ze al gerookt, zeg maar. Maar dat hebben ze 3 uur inderdaad gewoon grillen zonder gat, dus wel indirect. 2 uur in de aluminiumfolie, dus een beetje stomen hebben ze dat door de appelsap en door de boter. Dat heb ik nu gedaan. En daarna gaan we ze nog een uur, of even kijken afhankelijk van wie warm in de barbecue is, een uur even zonder de aluminiumfolie, met de saus eroverheen. En dan tot die saus een beetje gekarameliseerd is. Die ribjes, want houd er ook rekening met als je ze dadelijk van de barbecue pakt, die zijn gaar. Dus denk niet van ik pak die droog en ik pak ze gewoon vast, want dan valt het tegen. Met ze het goed gedaan is natuurlijk. Ja. Dus dat zou de proef op de som zijn. Ja. Maar goed, jij is dadelijk nog, jij stikt veel even aan het karamelliseren beginnen, dat jij stikt nog oetje breed even veel. Ja, ik ga ze al eraf halen en dadelijk komen we weer even terug. Goed, dan ga ik dat alvast in beeld zetten. Remco heeft nog een vijfpleitje in de tussentijd voor het toes. Blijf die foto's inchecken. Hè? Yes, via Instagram, @urkegrillen. Dan posten we weer zo. Wat was met dat kruidenschijven? Dat is zeker goed. Nou, mocht ze me de ziektes leggen, denk ik, want... Is dat koud? Oh, dat zit er een schaam. Oh, dan weet ik dat je dadelijk ook. Oh, maybe it's my head, maybe it's my location. I am being sentimental, but I need you now. Oh, let's take a trip, get a villa in Ibiza. The ocean's on my mind, and it's where I wanna meet you. Let's take a trip, get a villa in Ibiza. Villa in Ibiza, villa in Ibiza. I've been dancing on the weekend in all the same places. I see everybody running, but I don't know what the race is. So pick me up, 'cause I feel a little wasted. I found some magic in my pocket and I wondered if you'd take it. I am being sentimental, but I need you now. Oh,
chip. Let's take a trip, get a villa in Ibiza, villa in Ibiza, villa in Ibiza. Brother Bellas in the back, sweet singers in the front, cruising down the freeway in the hot, hot sun. Suddenly red blue lights flash us from behind. Loud voice booming, please step out onto the line. Ballet bridge words of comfort, Cena just hides her eyes. Policeman taps the shades, is that a Chevy 69? How bizarre. How bizarre, how bizarre. Destination unknown as we're pulling for some gas. Officially placed a poster reveals a smile from the pack. Elephants and acrobats, lion, snakes, monkey. Billy speaks righteous, Sister Cena says funky. How bizarre. How bizarre, how bizarre. Ooh baby, it's making me crazy. It's making me crazy. Every time I look around, every time I look around, every time I look around, every time I look around. Hey, bekend op een nummer die ik nooit, zo Ach zo. Ja. Zo'n schwan nummer. Heb ze van bieden. Ik heb het ook graag. Je moet druk met hem. Marines, police, reporters ask where, for and why. Billy yells, we're out of here. Cena says right on. Making moves and starting grooves before they knew we were gone. Jumped into the Chevy, headed for big lights. Wanna know the rest? Hey, by the rights. How bizarre. How bizarre, how bizarre. Ooh baby, it's making me crazy. It's making me crazy. Every time I look around, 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 it's in my face. It's in my face. How bizar, Bas. Ja, how bizar. Ja. Kijk eens wat filmpje leuk. Zo bizar is dat ook. Ik vind alweer een putje met saus komen. Dan word ik altijd vrolijk van als ik een putje met saus zie. Ja, zo'n saus heb ik zelf gemaakt. Ik heb boter, ketchup, honing. Dat van het filmpje van deze week? Van een filmpje, ja. Dus de jullie hebben het allemaal gezien. Ook met die boxen alles. Ik heb vrijdagmorgen gisteren 4 liter gemaakt. Om natuurlijk iedereen in die boxen ook de saus te doen. Als het goed is zitten er meer dan genoeg saus erin. Maar dan mocht ze het ook wel redelijk dik erop smeren. Wat ze over hebben, kan ze natuurlijk de nodig gebruiken om in te dippen. Maar we gaan ze gewoon even flink insausen. Als het goed is, als het ribje net van de barbecue gepakt hebt, dan buig er al goed door. Dus eigenlijk valt er al wiet van het bord af. Ja, doordat dat ze nu nog even 3 kwartier tot een uur op de barbecue ligt, wordt die saus even een beetje karamelliseren. Lekker. Dus ik ga ze insmeren. Daarna is het zoet genoeg dat ik hem terug op de barbecue leg, alweer indirect, nog helemaal 130 graden. En dan moesten we wachten. Dus even wachten, maar... Geduld is goed. Ja, dus het gaat wel smaken dadelijk. Dat heeft wel gedaan. Ik weet niet hoe de
pleitjesmeister is, maar... Onze pleitjesmeister, dat is even tussenuit. Ik denk toch dat hem de zon just gaat te vuil worden geboren. De zon en gisteravond. De zon en gisteravond begon het toch langzaam een beetje te komen door. Dat zal fijn voor jou krijgen. Ja, ze gaan zo weer terug op de barbecue. Ja, dat is helemaal... Kijk, je ziet hem met zo'n oppak, hij buigt, hij knapt bijna, maar hij is best wel voorzichtig, zo zingen ze als dat ik altijd invult. Kijk, dat is, ziet er gewoon echt goed doet. En dan gewoon rechtstreeks op die grillplaat. Ik weet niet of je er toen een beetje bijhoudt, dat je er in hetzelfde tempo zit. Als je er niet in hetzelfde tempo zit, laat het vooral ook even weten. Hè. Dan passen we er een beetje aan en dan doen we er even op het gemaakt. Stuurt je even een appje naar het speciale 06 nummer wat we hebben. 0682816197 of naar de Instagram of natuurlijk op de Facebook, wat ze wil. Of de jullie die op YouTube zetten. Daar kan je ook misschien nog een commentaar eronder in gooien. Dan heb ik, gaan we nog even weer met Jet Muziek. Natuurlijk beloven, dat is een tussen 10 en 6. Dus ja. Normaal is dit genre het later. Speciaal voor u in de aanbieding. Moet ik mezelf niet de microfoon nu duwen. Heb ik het leuks voorbereid. Daar zit voor even goed. Gaan we even door met Charlotte de Witte.
wildigheid weer. En tussen die zit je Bas achter ons doorlopen met... komen en gaan van mensen. We hebben een paar keer in met Chang corona-proeven het allemaal gemaakt. Oh, dit vind ik heerlijk. Dat is zo lang. Zo is. Maar mocht er nu toe eens achter liggen, laat het eens even weten op de app. Check ook even een foto wie het cheer zit met de sperripjes. Wie echt uit het roet zag. Oh. Zo veel jaren minuut nog. Want daardoor voelen eigenlijk weer opties synchroon chillen. En of je ook pas bij je tweede flesje zit, just wie weer. Genieten, even doorgrillen, genieten. Dit is echt genieten. Fantastisch. Het zonnetje is even weg, vind ik ook niet erg leuk, hè? Nee, ik heb de trui aan gedaan. Ik zit in de schaduw, dat is koud. Of ja, koud. Fries. Fries. Wie zeggen ze dat op zijn streeks? Fris. Fris als het koud is. Kaait. Ik heb het kaait. Oh ja, dat ging vandaag het Streekse Ruf. Dan gaan we dadelijk even uit in het maken. Toch, en de cursus is al begonnen dan. Ja. There's no one left to trust. No broken heart. Als je het niet, zo gaan we even een muziekje voor onze grote quiz. Ouderen, best je er klaar voor de quiz? Best je klaar voor de quiz? Heb je nog een paar woorden? Best aan het zoeken. We zoeken nog even wie, want als je het niet. Bas is nog even instructies over de app checken voor jullie die toch het moeite hebben met. Ja, dat wil ik even. Wacht even Bas.
En in Geverik wordt een verbinding uitgevallen, dus ik moest even Ja, er waren vleegmachine als je komen, kreeg je ja. dus, En ik heb ook met, sowieso met Else vooral een hotline. Ja, dat is een Else wat al 3 keer met gedaan. En ja, nog wel gaat vragen, maar ja, vragen... Ik ken er wel ongeveer rooien. Ik ken er wel rooien. Rooien. Maar het is allemaal goed gekomen, dus... Volgens mij gaat er ook langzaam uit door in Else. Toch al? Nou, er komen weer een paar flesjes bier, hè? Christig er gewoon 3 flesjes bier in een keer. Ja. Nu snap ik ook waarom sticht die houten plaat de vuur op staan. Meneer Soeren. Geef hem daar maar. En Veros maar afro. Oh ja, dankjewel. Lijk flash. Hebben we weer tint aan bij de peut te pakken. Dus dat is altijd fijn. Ik ga er tussentijd heb ze een paar woordjes. Hoe hebben we de microfoon eigenlijk? Nog even. Nog even kus. Nog even. Frank Weelse dit vol. Ja, ze had niks verstaan. De microfoon van Frank steeds doet, zullen we maar zeggen. Zeg nog even, we hebben Charlotte heb afgezet. Daar komen ook intussen weer allemaal copyright claims komen niet binnen. Ik kreeg nu weer live een appje van Roy Hermans. Ja? De temp is me gaat ingezakt. Ja, is toch positief voor de corona? Nee, de temperatuur is ingezakt voor de barbecue. Ja, maar ik heb hem vanmorgen nog tips gegeven. Hè. En een goede tip is, als ze hem vaker opendeed, doe ik om de 3 kwartier tot een uur. Leg ik gewoon 3, 4 van die briketten erop. Dan blijft ik de temperatuur eigenlijk continu. Wie laat heb ik hem? Ik wacht het later in. Voordat het hier dat ik die opmerking maak. Je bent wel wakker. Ik ben wel wakker, ja. 3:15 heb ik de barbecue aangezet. Dus inmiddels 2,5 uur. Ja, hij is nog immer. Trouwens, kent ze dat begrip in de ruimte stond te lullen? Ja? Ja, dat was precies namelijk een doon. Facebook wordt er even gezocht. Dus op YouTube wat verwaardigd dan. Maar de copyright claims van Charlotte de Wit die komen toch keihard vanuit de Belg. Zonder grenscontrole komen die binnen. Dus ik heb het juist weer aangezet, de Facebook. Dus ik wacht wel even tot het wel binnen kan droppelen. 1, 2 viewers, 3, 4, 7, 26, 42. 904. Ja, we zitten weer op het aantal. Het liep wel of ik wie vroeger bij jou bij in kino waren. Ja. Dat is eigenlijk weer aan weg voorbij gegaan. Je hebt punten erbij in een pauzesnack. Ja, frikadellen van Caddies. Een tigger ik naar rook stinken. Als ze dan, ja, dat heb ik nu ook gezien, even de ketel staan. Maar ja, dat komt wel goed. Ja, nog even. Ook Wurken. Ik heb er gezet. Lekker man. En tussen die dus, onze jarige Job is de quizveur aan het bereiden. Zijn er nog foto's binnengekomen, Remco? Nee, er zijn op het moment geen foto's meer binnengekomen. Dat vind ik erg jammer. Het is rustig op de foto's vandaag. Dus als nu van jullie soundbracher hebben we nog niks zien. Nee, precies. En ook niet voor Remol. Misschien hebben ze de camera kapot. Dus als jullie nu gewoon even een berichtje sturen naar... even snel zoeken. 06 8281 6197. Dan posten we die op Instagram en Facebook en noem maar op. En heb je zelf gaat bereiden en weer hoog. Zet van een tasje die even muziek van op. Yes. En dan wacht wat op Facebook weer aangelopen is. Met dit pleintje waarom niet goed John is natuurlijk was te volgen. En dan zijn we dadelijk waarschijnlijk wel zoiets tot een gekarameliseerde. Oh, het water gebeurt in de sperripjes goed die grill kunnen gaan halen. Bubbles in my eyes now, maybe I'm just dreaming. Now I'm in the sad club, just trying to get a back up. I'm a sad girl in this big world. It's a mad world. All of my friends know what's happened. You're a bad thing. I know we're fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just a thinking about where I should have been. I've been lonely. I'm a lonely bitch.
quitter while you're out there drinking. I'm just here thinking about where I should have been. Bas, de best nog niet aan het klagen dat ze net zo gedaan hebben. Wie heeft dat goed? Ja, zo die ripjes, die moeten gewoon lang erop liggen. De voorbereiding is natuurlijk ook de afgelopen 2 dagen al geweest, maar eigenlijk tussendoor weinig te doen, maar daar had ik even genoeg eten, dus dan hebben we genoeg. Dat scheelt natuurlijk een gigantische jas. Ik zei tot Ramco nog even lekker in de computer eens een duiken. Even een fijn quizvraagje. Ouder in de zin volop schrijven. Ja. Dan mag ze deze kant op komen. Dan hebben we hier een fijne microfoon voor je liggen. Oh, wat wordt het leuk! Ratatata, papapa. Wacht, ik zal even kijken tot het kabel lang genoeg is. De Stijs, nu Max, kom maar hier even voor een Raoul schikken. Als je er zijn mag, komen staan. Dan geef je even de microfoon. Dan gaat het komen. Ja. En dan gaan we nog even zingen. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven in de gloria. Hoera! Dat wordt een korte vet. Kap ze weer in midden in de platen af. Ja, zeker. Ze zijn inderdaad van de remixen. Dat begrip ze toch. De kort maar krachtig. Doen veel, heel vurig. En dan heb je fijne muziek zo. Ja, kumpera. Want als je het net aan je metje kregen toen is, we gaan een kleine quiz doen voor je Remco Beloof tot er het bestreekse woord vandaag. Ja, ik voel de spanning stijgen. Ja, ik ook. Dus even kijken of... Ik voel de spanning stijgen. Nou, als het goed is, dan kunnen we nog heel rommel even test 1-2. Test 1-2? Oh, maar ja. Remco, daar komen we morgen voor. Ik ga me er goed voor zetten. Ja, zet er goed voor. We hebben er even goed over nagedacht. We beginnen wel heel mekelijk. Oké, mekelijk. Dat is makkelijk toch? En wat betekent mekelijk dan? Makkelijk. Goed zo. Nou, we beginnen inderdaad gaat mekelijk. Het woord schievelen. Door toes met dat. Schievelen. Ecstasy. Nee, niet meteen is alles drugs. Schievelen. Dansen of zo. We beginnen mekelijk, hè? Schievelen. Buff. Schievelen. Ik weet het ook niet. Ja, glijden. Glijden. Ja, zeg dat dan. Ja. Schievelen, dat is nooit Misschien is dit gaat mekelijk, de tweede. Kanjel. Dat is Geut, de Geut. Oeh, dat was snel. Ja, nee, dat zeg ik ook, Kajel. Oftewel op zijn Nederlands een regenpijp. Ja, regenpijp. Regenpijp. Dat is meervoud. Dat zijn meerdere. Dat is de voor- en achterkant. Noets geweten, dat ze dan eens regenpijpen. Gaat wat zich misschien deksel des is het een klutenchoren. Weet ik zeker. Sterker nog, die strak toen ik hem ging ophalen, doe er even. Ja. Remco, deze sticht dat. Wat is een klutenchoren? Vroeg maar eens aan Aniek. Ja, zo wie het morgen allemaal. Alles wat sticht, nee deze. Ja, ik denk lui zijn of zo. Ja, het komt erop neer. Het is inderdaad... Nee, bedankt dat ze mij al aan zijn. Echt fijn. Het een beetje dicht te lang zo afmaken. Lekker gemakkelijk. Ja. Ja, oftewel joh. Een beetje de klutenchoren, hè joh. Zeker. En dan gaan we door. Rappelleren. Ik weet hem. Rappelleren. Heb je toch niet? Is dat... Misschien is het dan nog op zijn misal wel. Ja, wat is het dan? Ja, dat dacht ik ook. Ik dacht herhalen. Opnieuw doen of zo. Ja, dat volgens mij ook. Heb je toch goed? En hoeveel zijn er Nee, zo twijfelen aan zichzelf. Maar dat Frank, de Bas zei, dat weet ik wel als een Frans. Dat is toch die chef van in de keuken, allemaal die Franse woorden die tussendoor gooien. Ja, Franse keuken. Maar volgens mij gaat Bas liever de Italiaanse keuken. Ja. Toch? Ja. Dat best wel rappelleren. Carmen loopt met haar. Ken ik niks van voor Nee, dat is... Maar goed, die woord werden die ook wel in de mond gelachen. Dat moet ze niet erbij vertellen. Door ondergetekende, dat moet ze natuurlijk wel zeggen. Wij gaan ze niet gebeuren. Ik vul die spanning eigenlijk op. Ja, ik heb nog één. Nog één, dan zullen we ook allemaal te lang. Noem er ook een nieuw muziekje. Maak het spannend. Ja, heel spannend. Kuppel, let op. Het volgende en het allerlaatste woord is pielepap. Goedemorgen. Ik gewoon even goed beeld.
Pielenpap. Pielenpap, ja. Ja. Kan je voor een hint geven? Wacht, ik zou bekend zeggen, het rijmt op niks. X. Nee, Wix. Nee. Nee, dat is niet. Nee, joh. Hallo. Moet zo nog even voor nadenken. Gewoon voor een hint geven? Wat is een hint? Pielen. Nee. Wat wordt het ook alweer? Pielenpap. Pielenpap. Ik denk dat dat kippenstron is. Dan. Nee. Nee. Verre. Nee. Dat zou me ook echt verrassen. Het is geel. Geel? Ja, daar komen ze in de buurt. Advocaatje met? Ja, het is pielenpap. Pielenpap. Dan ga ik naar de korkol de volgende keer. Zeg, doe me geen pielenpap. En dan krijg je een advocaatje. Met z'n tot een werkstudent. Ja. En dan krijg je een advocaatje met slagroom. Lekker. Ja. Nou, applaus Nou. voor Audrey! Hey. Ben ik nu geslaagd? Nee, ja. Nee, dan heb je toch nog wel even een oefening nodig. Ja. Ja, dus doe het 6, dus. een 6 is ambitie, ja. Goed. Thank you, Audrey. Fantastisch. Kijk. Misschien ben ik ook wel blij dat ik hier niet veel ben geslaagd. Hoezo dat? Ja, dat is toch een beetje back, mijn bun. Dat is toch wel... Ja, Het lijkt al gevoelig als zodra ze het spoor overgeeft. Vanuit Berg naar Helsen. Nee, dat zijn weer ganz andere issues in dat. Ja, maar ja, zodra ze daar snelweg op de reis, dat... Maar de hoeft niet over de snelweg om tot hier te komen. Nee, dat is waar. Maar dan drukt het zich zo lang. Nee, dat is niet waar, waarschijnlijk. Bas, wie hing het erbij? Hier eens even. Ja, ik heb even... We zijn een assistent erop. Ik heb even contact met de andere bouw. Wie is het met de... De geest wist nu toch niet vertellen tot ze die kolenbarbecue even Kijk nu hier. Echt waar? Ja, op een gegeven moment is de barbecue ook vol, hè. Oh, Dus, het scherm is zelfs vast blijven hangen, dus ja, goed, dat deed het niet. Ja. Nou. Ja, zie je? Ja, nu hing de camera. Doe ik maar snel toe. Ik moet nog een keer 40 euro. Nee, maar ja, aangezien met bijna 20 man zijn, bijna 10 man zijn. Ja, heb ik wel een hulplijntje moeten inschakelen om even het laatste urke af te grillen. Ik heb net al een stukje gehad, Erwin. Wie kent dat? Ja, dat was wel even in mijn dode hoog ben ik dan man. Ja. Hij zit kort op je mek en denkt dat we volgende week gaan omruilen. Ik denk dat we volgende week de rollen eens even omrijden inderdaad. Ja. Nou, denk ik niet. Nou, nee. Hartstikke gek. Wie zullen het nu echt toezoet, Ja, jongens? laat die foto's komen. Kijk eens even of het binnen is. Stuur ze in naar 06 828 16197. Ja. Dan krijg je een naaktfoto van Buff als profielfoto. Nee, precies, dan zit ze meteen in een goede app. Ja. En dan posten we weer gerechten ook op onze socials. Ik ga zo meteen gewoon wel eens kijken of er gaat leuke muziek inderdaad tussendoor kunnen draaien. Ik gooi nog even een filmpje erin, gewoon toch voor dus, ja, gezellig. Voor dus gemakkelijk maken. Hè. 06. Hey, now I'm the king of the swingers who welcome to VIP. I had to stop when I reached the top, and that's what's bothering me. Don't want a day, want to be a man. I roll right into the I don't know only fun. I be just like those other men. I don't mind the rap. Whoa, I don't need you. I wanna be like you do. I wanna walk like you, talk like you do. You see it's true. It's like me. Can learn to be like I do the best. I don't try to get me back. I need to deal with you. Give me the fire, that's red fire. I can't be like you. Give me the secret, man. Come you don't fade and clue me what to do. Give me the fire of red fire. I can sing it. Oh, I'll be you. I wanna be like you. Who's so dead? I wanna walk like you. Who's so deep? I walk like you. You say it's true. It's like me. Can learn to be like you do. Look for the bare necessity, old Mother Nature recipe. Get about your words and your strife. Yeah, man. I mean the bare necessity, old Mother Nature's recipe. Forget about your worries and strife. Wherever I wander, wherever I go, I couldn't be
from the mighty cold. The bees are buzzing in the trees, making honey just for me. When you're looking on the plants and empty pants and rocks and there's maybe just try a few. Whoa, my bad necessities, life will come to you. And ooby-doo, I wanna be like you do. I wanna walk like you, talk like you do. Olifants, they like me, I'm just trying to learn to be like you do. See that I'm out here, trying to learn to be like you do. Hey, applaus voor Alexander. Goed gedaan, jongen. Verzorgen we een beeld? Ja, we hebben weer een verzoekje. Een verzoekje? Van meneer Van Schnakkel. Van waar? Meneer Van Schnakkel. Dat heb ik ooit een keer tegen hem geroepen op Caesar Weekend. Dat naam hij hier al zien maar. Omdat de rummer met de shooter met snacks rondloopt. Ah, kijk, dat verklaart natuurlijk nou. Is er wel meningsschillen? Ik hoop het voor hem. Ik weet het niet. Zal ik even bellen? Ja, goed, dat kennen we natuurlijk niet te horen, maar misschien... Eentje voor ik ga, was in... Als een de microfoon heel, zeg, dat wel. Wow, ik ga hem gewoon even even live improviseren. En dan zet ze maar even op de speaker en dan met de microfoon, dan denk ik dat het goed komt. Dus dat, zeker weten doen we dat natuurlijk nooit. Dus Danny. Oh jee, Als het wie best, al gesmieden nu. laat Nicole even met rust, de worst gedaan. Ja, blijf van jou af. Nu is het tijd. Nu is het tijd. Ik kreeg met... Is het goede... Nee, wacht. Danny schreef met een D als het de naam was. Ja, dat weet ik. En van snack schandel met spaties. Dit is ook echt heel interessant livestream om te kijken. Tot hij dan toch 100 man kijkt. Ik ben er helemaal niet voor van, maar voor... Dus even via... Ik hoor een uil hier zo gezet. Hoor, steekt dat omhoog? Ik hoor een uil ook. Ik hoor al eens even. Nee, het is een doef daar. Hoe is een doef? Hoe zet dat? Koeroe, koeroe, koeroe. Koeroe, koeroe, koeroe. Twee witte doeven. Tussen die pak voor even zelf de bas verbinding te krijgen, volle bak met bij. Boeteland. Is er een Boeteland? Nee, ja, hij pakt niet op, dus ja. Kan niet op. Alles boete bestreken is Boeteland, hè, dat weet je toch. Hey Buff, weet je welk nummer dit is? Van dat TikTok dancing. Ja, ik heb hier een playlist, TikTok hits. Ja? Ja. Dus die heb je zoals in het werk best maar opstaan. Deze ook van die dansjes nou, dan? de originele idee was natuurlijk de gedachtegang dat we elke week een TikTok dansje erin zouden krijgen. Alleen is onze TikToker geblesseerd geraakt. Ja, goed, Jules heeft natuurlijk een filmpje ingeschikt toen, maar ik moet ook zeggen, goed, Minnesota en nog 2 of 3 is ook niet meer binnengekomen. Nee. Dus de TikToker wordt toch niet zo... Gewoon niet zo'n succes. Wordt niet zo... geen intikkertje, zullen we wel zeggen. Nee. Dus, we weten wel wat het verzoekplaatje wordt van Danny. Dus dat je John West, nog eentje voor ik ga. Even rijden. Je moet gewoon naar de tekst luisteren, wel. Het begint je met een urkje en zelfs Ruud de Trekzak kunt nog in tussendoor. We hebben Ruud de Trekzak gesproken, daar heeft hij ook aangemeld. Ja, gisteravond en dat was voor dat er die binnen die krant beer ligt, dronken nee. Hij had er zich aangemeld. Ik heb dat meteen genoteerd, dus we zitten binnenkort ook Ik wil de volgende telefoongesprek aankomen. Ja, goed. Ja jongens, we zijn weer te laat. Dat moet voor nu. Ja. Even terugspelen, Ruud bel vandaan. Ik dacht ik ga voor een uurtje, maar ik wist het eigenlijk al. Je komt toch altijd iemand tegen en die lokt je in de val. Nu ben ik zoveel glazen verder, heb al 5 keer gedag gezegd, maar het is hier zo gezellig en mijn jas hangt al ver weg. Oké, nog eentje voor ik ga.
alle muziek, lomsen, Het is echt een verlangen naar de koffie is het hier. Heb je er ook verlangen naar de koffie? 0611 is ons telefoonnummer. En de rest komt vanzelf. Penso con sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo la mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo l'avendo rapito. Cominciamo a volare. En volgende Non week schiero Pascal Riedekker. infinito. Wow, weer boeken. Come niet? Cantare. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo felice, io nato nel sole ancora più su. Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, ma c'è fiero. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo felice, io nato nel sole ancora più su. Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Alright. Una musica dolce suonava soltanto per me. Ja joh, ik zit hier weer voor de shack en dat is de gebaar. Ok. Mille fiori suonati dal vento, tutti di colore dell'arcobaleno, van formando pirace d'accento, mai piove, piove sul nostro amore. Hai wel gelijk, hè? Ciao, ciao, bambina, un bacio ancora e poi per sempre dipererò come una fiamma. L'amore passa, solo una volta, poi non sei più. Con se trema, puso vicino e pioggia al pianto. Dimmi cos'è
Rosa zo deed hij dat. rimani ancora, vorrei trovare parole nuove, ma piove sul nostro amor. Nou, als Italiaanse, ja, onze Italiaanse, half-Italiaanse chef. Du hebt geen Italiaanse roots, maar die ken je wel. Kinger, ja, dat is dat dan kwaart geloof ik, hè? Kwaart, ja. Ja, en ze hebben in ieder geval een man die half Italiaans is. De volle 100%, ja. Ja. Maar mogen we Doe maar eens beginnen, het is die moment suprême. Heerlijk. Ja? Dames en heren, let goed op, want dit is het moment hoe we al 3 uur naartoe zijn aan het werken. Kijk, zullen we ze buigen goed door? Wel zo. En als het goed is, hè, over redelijk weinig moeite te doen om te snieën. Dus de gewoon zijn in de bak gooien. En dan kunnen we er dadelijk allemaal van gaan smikkelen. Kijk er uit. Dat het gewoon, het luidt gewoon los. Dus dat is ook de bedoeling. Lekker. Het geitje maken. Ik gewoon ze allemaal in de bak doen. Dan kunnen we er dadelijk lekker van eten. Wil je dan nog wat muziek draaien? Of, Ja, dat mag er zeker. Top. Ook even een shout-out naar Frits Knuten. Zo, sinds wanneer bist du zo modern met Word? Ja, jongen, ik ben zo modern, dat wil ze gaan niet weten. Een shout-out. Ja, een Frits, als je niet weet wat een shout-out is, dan ben je te oud. ja, zoek dat even op Google. Of vroeg het natuurlijk aan de kinger. Dat ken ik ook. Kijk, er zijn ook streamers nu aan toe. We zijn nu influencers. Hè? Ja, dat ben ik al jaren een influencer. Het verbaast me dan toch eens keer als je een microfoon nodig hebt, wie veel lukt het echt naar de luisteren, zeg maar. Vandaag is dat niet zo. In de tussentijd, Bas, ik zie nu een politie aan de foto van Roy Hermans voorbij komen. De lik kan erop zeuren, een beetje maar ik denk dat daar de rupjes op heeft. Stuur even een duimpje, Roy, als de rupjes op zijn. Die zien die ook nog eens 2 barbecue-worstjes op liggen. Die zijn voor de kinderen nog niet aan. Familie kerstmakers hebben familie Lute samen zijn ik op, denk, dat lik, petje lik weer achter. Wie zou het kennen? Het is toch voorspelbaar. Ik denk dat we misschien wel gewoon maar een keer naar bed toe gaan. Dat we hem gaan helpen. Want, Ja, normaal maakt voor de lui, zeg maar. Als we op locatie zijn, maar dan gaan we hem gewoon helpen. Dan gaan we hem instrueren. Ja, anders wordt het nooit schaat daar. Nee, ja, dat... Ik heb hier nog een oude app van Elmar gehoord liggen. We hebben het eigenlijk best gemakkelijk met die pakketjes. Patje, hoort het? Elmar zegt, we hebben het eigenlijk best gemakkelijk met die pakketjes. Het is dus helemaal niet moeilijk. Het is gewoon een beetje doorwerken. Ik ga eigenlijk verwachten hoe Frits die dik is dat ze dan wel doorgewerkt gebeuren. Want hij heeft normaal een redelijk tempo erop. Maar ik zie toch dat ik een grote invloed heb op Frits vandaag. Dan gaan we weer foto's maken. Oh ja, misschien moet ik ook nog even voor de camera was. Hij is voor de livecamera, voor de Lutoe zo.
Dit is de kleine hoeveelheid die we hier gaan verordenen. Ja, dat zijn 3 ribjes. We hebben er nog 2. Oh, maar die komen nooit meer toe. En dan betekent dat op het jaar nog naar die collega's van dit. Ja, zeker. Maar onze fotograaf gaat een foto maken en dan kunnen we dan... Ramco heeft dat verdrukt, dat is allemaal een foto. Ik zie nu een foto van Frits en die voorbij komen. Die nog even erin. Ik heb er aan. Frits Zelig, dat is... Ga jij dan met me mee? Oh ja, de courgette die... dat was vorige week. Courgette? Nee. De kunnen vleesstuurtje. Ik denk dat nog meer erin gaat. Dan ga je naar Qatar. Van Qatar. Dan gaat het hallo. Tijn gaat de pa door de vliegtuig. Moet ik je dan zonder jou zo alleen staan? Voel je dan niet dat mijn hart zo alleen voor jou doet? Dat het alleen voor jou voelt? Ik kan niet zonder jou. Voel je dan niet deze liefde, want echt het is amor. Daar leef ik voor. Ik wacht totdat mijn hart Zoals gezegd, heeft dat gewoon sterren en dan een keer op de neer te maken. Ik heb bewust een beetje voorzien, je baas heeft laten sturen op beeld. Er is wat je hart me zeggen wil, er is wat iets wat je wat scherp maat. Maar eigenlijk de achterkant van een level pakken hoeft er ook zo erin. Zeg weer elke keer als ik je zie, dan bonst mijn hart weer die melodie. Ga mee, ga jij dan met me mee? Want dat doe ik alleen, als jij daar naar me lacht. En ik je dan zonder jou zo laten denken op je wacht. Blijf daar dan niet zo staan, alsof je weg wilt gaan. Moet ik je nou zonder jou zo alleen staan? Voel je dan niet dat mijn hart zo alleen voor jou doet? Dat het alleen voor jou doet? Zonder jou. Voel je dan niet deze liefde, want echt het is amor. Daar leef ik voor. Ik wacht totdat mijn hart slaat en ik je raak. Ik kan niet zonder jou. Voel je dan niet deze liefde, want echt het is amor. Daar leef ik voor. Ik wacht totdat mijn hart slaat en ik je raak. Ik begreep dat ze de ribjes niet met mes en vork mogen zijn. Nou ja, ik zie Remke met zijn vork de ribjes eten, maar... Ken dat echt niet? Ja, nee, die zoals het wel van de bord af. Dus dan moesten die ook gewoon... Met hangen, weet je. Dat klopt. Met punt dus. Dus weer moeten nog de hele tijd op iPad. Dat is niet zo. Maar zet maar weer een einde van de stream op. Ja. Can you feel the time slowing down? Birds in your mind fly you away for a while. Swimming in an ocean of dreams, flow and be free. Giving yourself to the beat. Tonight we do whatever we like, blind with desire, but don't look down, keep going high. And when the sun goes up, the moments of the magic is gone. I will be running away from your love. And when the sun goes up, it's now or never away from your love. When the sun goes up. When the sun goes up. If you feel the flame burning out, stay in the now, grasp it and don't let it die. If we put the future on hold, out in the cold, then nothing will matter at all.
up if the magic is gone, I would be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never to wait for me, love. And when the sun goes up, the moments of the magic is gone, I will be running away from your love. And when the sun goes up, goes up, goes up, it's now or never to wait for me, love. When the sun goes up, when the sun goes up, when the sun goes up, when the sun goes up. Ik vraag me eigenlijk wel af wat die vorige wakker op. Ik ga even terug. Wow, een foto die wordt ingeschikt. Wat is dit? Dat is in ieder geval bij de barbecue van Frank of niet? Vorige gaat het zuivel brengen. Oh, dat is bekend man. Dat vind ik wel weer in de foto. Paprikaatje gezonde vriend nog bij de politie geweest is. Dus ik weet eigenlijk nooit echt waar ik aan toe Hier ben. hipjes. Maar... Ze tilt me op en me ramt me keihard onderuit. Familie Het is Lute. als een schip en we zijn bij de kapitein. In de tuin, Ben je op de net grill. een beetje Oh, dit leuk is weg foto van de kade? Goede helft. Ben je weg, dan gaat het anker alweer uit. Ruzie soms En dus, om dit niets, is toch soms die om foto. van alles. Dus toch, dit uit Bas geen goed. Zeg jij ja, dan zegt zij nee.